All right, ladies and gentlemen, fellow human, welcome to another episode of Disorganized Productions. And this is going to be a Dutch one. Dus ik ga nou gewoon over op het Nederlands, want we hebben een speciale gast. We zijn al enige tijd bezig om elkaar te contacten, om in gesprek te gaan met elkaar. En ik heb vandaag echt een hele mooie speciale gast voor jullie. En ik heb niemand meer en niemand anders dan The Jaguar. Goedemiddag, een hele goede nu. Hele goede nu. Welkom Jaguar. Stel je even Dankjewel. kort voor aan het publiek voor de mensen die nog niet weten wie jij bent. Oh. Dat vind ik ook altijd zo lastig om jezelf een introductie te geven. Hè? Ja. Maar nee, ik ben hier om mensen bij te staan in dit leven. Ik heb zelf eigenlijk alles al gedaan wat op mijn bucketlist stond. En ja, nu, ik ben klaar met Nederland. En ik ben vertrokken, ik ben naar de zon vertrokken. En van hieruit gaat de missie verder, weet je, om de mensen in Nederland bij te staan. Want ik ben wel weggegaan, maar ik ben niet weg. Nee, zeker niet. Mijn naam is Jaguar. Ik kom uit Nederland. Mijn teller staat op 45 inmiddels. En door vallen en opstaan ben ik rijk in ervaring geworden en kennis, know-how. Ik heb in het verleden me gericht altijd op sporten. Ik ben opgegroeid met vechtsport, pencak silat, judo, thai-boksen, MMA. Ik heb altijd hard getraind, veel blessures gehad, van alles gebroken en gescheurd. Twee keer kruisbanden, 2 keer schouders, bicep afgescheurd, ribben gebroken, duimen gebroken. Noem het maar op. Al die ellende van blessures waren allemaal harde lessen voor mij. Om mijn grote bek en ego als jonge man zeg maar lesjes te leren. En ja, zo heb ik dus vele transformaties doorgaan en mezelf echt leren kennen. Veel processen. Van alles meegemaakt. Getrouwd, gescheiden, bedrijf gehad, failliet gedaan, met onschuld achtergebleven, rock bottom, schouder afgescheurd. Mijn dieren gingen dood, mijn huis was weg, mijn auto was weg. Ik liep met mijn ziel onder mijn arm, liep ik rond. En toen dacht ik, wat ga ik in godsnaam doen? Ik wil geen sportschool meer hebben. Ik was failliet gegaan door Basic Fit. Die kwam naast mij zitten. Al mijn klanten liepen zo naar de buren. Het was een damesportschool. Hoofddoek ging weer op. En voor de helft van het geld gingen de vrouwen naar de buren. Dus ja, we moesten de boel opdoeken. Dus, en ik scheurde ook nog mijn sleutelbeen van mijn schouderblad af. Ik was met MMA. Ik gaf les in MMA. Maar ik werd door een leerling naast de mat gedropt op mijn schouder. Op betonnen vloer. Toen zei mijn schouder, krak. Die lag er helemaal af. Dus sleutelbeen kwam omhoog. En ja, ik moest geopereerd worden. 1,5 jaar revalida. En toen kwam het faillissement ook nog erbij. Dus ja, hoe hard kan je iemand afbreken? Weet je? En ik kon letterlijk niet meer zeggen wie ik dacht dat ik was. Alles wat ik deed, ik bedoel, zwarte band, zoveelste dan de vechtsporten. Het was allemaal niet meer belangrijk. Weet je, mooie vrouw, sportschool, auto, alles het huis, alles erop en eraan. Allemaal materialisme. Ik was letterlijk alles kwijt. Mijn film, die op het witte doek werd gepresenteerd, die viel eraf. Dat doek, dat viel. Ja, dat was weg. Mijn droom, mijn leven spatte in 1000 stukken. Dus ja, wat blijft er dan over? Alleen jij, de ziel, weet je. Learn to die while you're alive. Start your journey from point zero. En dat was toen ik 33 was. Nou, metaforisch gezien was volgens mij JC ook 33 toen hij gekruisigd werd. Ja. Dan hebben we de cijfertjes weer. De cijfertjes. Dus ja, en vanuit daaruit is eigenlijk mijn spirituele reis ontstaan. Ik kreeg hele heldere dromen en eindelijk had ik tijd, omdat ik geen afleiding meer had. Ik had tijd om alle mogelijke conspiracies te gaan onderzoeken. Terwijl ik al lang daarvan af wist, maar ik was heel hard bezig met te overleven, weet je, zakelijk gezien. Ik had gewoon naast de sportschool had ik een schoonmaakbedrijf gehad. Ik heb 10 jaar een schoonmaakbedrijf gehad. Wat ik nog langer heb gedaan is al mijn sport, weet je. Om gewoon boven water te blijven. Ja, ik maakte 's ochtends vroeg, stond ik vieze toiletpotten van basisscholen te schrobben. En advocatenkantoren, bureautjes schoonmaken en toiletten en koffieautomaten. En dan ging ik door naar de sportschool, weet je, 100 uur per week. Ja, totdat je omvalt. En dan is het klaar, weet je. Wat heb je dan nog over? Ik was in die tijd iets van 12 kilo afgevallen. Er was niks meer van me over. Ik was alleen, weet je. Ik bleef achter in Haarlem. En toen dacht ik van,
oké, ik ga nu revalideren. Ik keek een film van Bruce Lee en toen dacht ik van, hier is het allemaal mee begonnen, weet je. Ja. En van daaruit, vanuit zijn filosofie heb ik de draad weer opgepakt. En ben ik binnen 1,5 jaar heb ik mezelf zo hard getransformeerd. Mijn haar was er in 1,5 jaar tijd was het zo lang. Aha. Ik was gewoon, mijn hele native spirit was gewoon helemaal eruit gekomen, weet je. Ik bedoel, kijk, ik heb een Hollandse moeder. Maar mijn vaders kant is uit Melanesië, weet je. Dat is Oost-Indonesië. En Hmm. Sumatra, dat is native bloed, weet je. Dat zijn Ja, de ja, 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 eilanders. ja. En dat hele ding is daar tot zijn recht gekomen. Maar ik had ontzettende binding met de Amazone. Ik weet niet, ik moest daarheen ook. Maar goed, wat ging ik doen? Ik dacht, weet je, ik ga geen sportschool meer beginnen. Ik ga buiten trainen. Ik ben personal trainer, ik heb alle kennis in huis. Ik kon alles doen wat ik wilde. Alleen ze hadden geen goede faciliteiten. Dus ik dacht, waarom bouwen we niet zo'n gigantisch klimrek zoals in Amerika en Rusland hebben, weet je? Ja, Die precies. calisthenics klimrekken, die zie je nu overal. Maar ik was een van de pioniers in Nederland in 2012 die daarmee begon. Ik was volgens mij de tweede of zo, of de derde die zo'n klimpark neerzette. Dus ik had een idee. Ik ging naar de gemeente Haarlemmermeer. Ik zeg, luister, dit is mijn idee. Ik ben failliet gegaan en ik wil een sportschool neerzetten voor het publiek buiten. Gratis. Ik kreeg €50.000 voor mijn idee, subsidie. Wauw. Dus ik heb het gewoon gefixt. Ik heb de Jaguar Park XL neergezet. En dat ding is zo groot dat ik eerst dacht van dit is wel Jurassic Park. Nee, Jaguar Park XL. Ik heb 2 bankjes daar staan. Mijn naam staat erop. Het is in Haarlemmermeerse Bos. Bij Hoofddorp staat een gigantisch klimrek. Ga daar trainen als je daar in de buurt bent. Het is echt super vet. Je kan alles. Ik heb aan alle oefeningen gedacht. Wat je maar nodig hebt, kan je daar doen. Ook in Wauw. heilige geometrie heb ik het opgebouwd. Dat is echt super vet. En daarna werd ik gevraagd om een calisthenics opleiding te schrijven. Want die werd opgezet in die tijd. Dus dat heb ik gedaan voordat ik naar de jungle ging. Dus ik was ook gelijk mastertrainer geworden in calisthenics. Ik heb dat boek geschreven. Ik ging naar de jungle. Voor 4,5 maand ging ik naar de Amazone, naar de Shipibo's. Om ayahuasca te doen. En ik was daar al een tijd mee bezig. In 2014. Maar ik kreeg dus continu de boodschap van, als je het echt wilt weten, waar jouw ziel vandaan komt, waar jouw roots, waar jouw vorige levens zijn geweest, dan moet je naar de Amazone, weet je. En daarom draag ik dus ook de naam Jaguar. Snap je? Dat is mijn spirituele naam. En die is mij gegeven buitenom, kijk, hoe zal ik het zeggen? Kijk, als jij een kind hebt, vroeger gaven ze kinderen ook andere namen die niet bekend waren. Snap je? Niet in het systeem. Right. Zodat dat er tijden zijn. Kijk, mijn paspoortidentiteit is nergens te vinden. Ja, Snap je? precies. Ik heb geen social profile hoe ik in het systeem ben gebracht. Aha. Ja? Maar Fascinerend. alles in de spirituele dimensie wijst erop. As within, so without. Ik kwam in Peru. Niks anders als mijn ayahuasca reizen zijn niks anders als de Jaguar. Ik zie de meest brute Jaguars zie ik om mij heen. Beschermen mij. Ik loop door de Amazone heen. Ik zie het oude Inca empires. Ja, dat zijn dingen die mensen normaal niet zien. De meeste mensen zien hele mooie dingen, allemaal gebonden aan wat hun verhaal is. En ik dus ook. Maar ik vraag me dan af waarom ik dit moest zien. En ik wist dat, ik had het natuurlijk nooit verwacht. Maar toen ik in Peru kwam, was het niks anders als de Maya en de Azteken en de Inca's. Wauw. De oude empires, al die piramides, die zijn er nog helemaal in het licht, in DMT-vorm. Zijn hoe noem je dat? Het zijn dimensies, weet je. Het is een rijk. Het is een rijkdom wat daar is van licht. Ja, Hè? precies. Het is er echt, want die energie die voelt heel echt. Maar het is ook heel gruwelijk. Heb je de film Apocalypto gezien? Nee. Nee. Dat is een film van Mel Gibson. Ja, ik Dat heb er zijn wel dan, van dan gehoord, worden, maar ik heb hem niet gezien. nee, die moet je echt kijken. Kijk Apocalypto. Daar zie je de natives, de Mayans, die leven daar in peaceful in die jungle.
En die worden meegenomen door de elite. Die worden gekidnapt of uitgemoord. En al die mannen worden als slaven meegenomen. En dan worden ze geofferd op die tempels. En die Aha. offers die doen zij omdat zij slechte oogst hebben. Er is heel veel ongeluk. En dan is het verhaal. En het grappige is dat die jongen, die hoofdrol, die heet Jaguar Paw. Hij is de zoon van de chief. En die film heb ik in 2006 kwam die uit. En toen ik die in de bioscoop zag, was ik thuis. Ja, ja, ja. Ik herkende dat. Wat hun daar gebeurde. En ik kwam in Peru 10 jaar later. En er was die wereld kwam ik in. En ik heb zeg maar die offers die ze daar deden. Daar ben ik ook aan onderworpen. Ik heb dat meegemaakt. Wauw. Ja, ik heb Maar daar in die trip. Ja, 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 precies. In die trip. Ja, ja. En ogen open, ogen dicht, geen verschil, hè? Nee, nee, nee. Geen verschil. Hè? Ja, ik ken sommige werelden, ja. Je zit op je mat, maar dat bestaat niet meer. Nee. Jij bent daar en je voelt het veel intenser als dat, want al die emoties en dat licht en dat van die DMT, dat is zo echt. Hè? Want wat is echt? Je dromen zijn ook echt. Het is een andere wereld die ook echt is, net als deze wereld is ook echt. Misschien is dit wel de droom. Snap je? Ja. En word je daar elke keer wakker. En dus ik belandde in een situatie waarin ik de pijn van alle zielen die daar gestorven zijn door de Spaanse Inquisitie. Die zijn uitgemoord, verbrand en verkracht. Al die pijn van die zielen, die heb ik een half uur lang in mijn hart moeten voelen. En dat was zo verschrikkelijk. Ik wist niet dat een hart is een heel energetisch wonderlijk orgaan. Hè? Het is niet alleen maar de pomp. Het is veel meer dat. Het is jouw hele intelligentie. Hè? Ik denk dat jouw hart, daar is de plek ook van jouw ziel. Ja. Dus daarmee geconnect. Dus als jij heel empathisch vermogen hebt. En je kan, ik heb al pijn als ik een kind zie vallen of een wielrenner, weet je. Dan denk ik, fuck, dan krijg ik een steek in mijn ballen, weet je. Ja, ja. Zo, dan voel ik die pijn. Ja. Dan kan je nagaan wat je in je hart kan voelen. De pijn van die mensen die allemaal vermoord zijn. Dat moest ik in mijn hart. En ik ging er bijna aan onderdoor. Wow. Ja, die shamanen waren aan het zingen voor mij. Die zaten recht voor me. En die waren zo droevig aan het zingen. En ik zag hun er doorheen schemeren. En ik wist waarom zij mij dat liet zien. De oudste oma. Zij was de hoofd van die tempel. Zij liet mij hun verhaal zien. En ik moest dat doorstaan. Dat was een soort initiatie. Want op een gegeven moment zei ik van... ik kan dit niet meer. Ik kan dit niet aan. En toen hoorde ik echt een stem boven mij. Iets heel groots. Wat kan jij niet aan? En ik schrok me zo kapot. Ja. En wie ben jij? Dus ik werd een soort van kwaad. En ik sloeg mijn vuist op die houten vloer. Ik zeg, ik ben Jaguar. En ik ben sterker dan dit. En dat bleef ik herhalen. Op een gegeven moment stond ik op. En toen was die hele verbinding verbroken. Die daarvoor 100% was in één keer verbroken. Want dat licht wat op mij afkwam, dat was zo hard, zo fel. Dat werd ik in opgezogen. Dat was die pijn aan het uitzenden. En ik verbrak dat omdat ik zei, ik ben sterker dan dit. Ja, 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 ja. Dus ik heb daar zo zwaar met die dualiteit gevochten in mezelf. En dan kunnen wij wel zeggen van, ja, maar je bent alles zelf. Wij zijn allemaal een onderdeel van het geheel. Ja, en het geheel is ons. Wij zijn de drop in the ocean. We are the waves in the ocean, snap je? Maar we zijn ook de ocean compleet. Maar wij zelf zijn wel individueel. Hè? En dat is natuurlijk ook de illusie. Maar het is wel een parallele realiteit dat we individueel zijn. Hè? En toch bestaan we uit hetzelfde. Ja. En wij praten eigenlijk nu tegen onszelf. Ja, het universum praat tegen zichzelf via verschillende kanalen. Via verschillende frequenties. Ze zijn allemaal lichtpuntjes die met elkaar praten en het eens zijn dat ze samen van hetzelfde lichtbron afkomen. Ja, precies. En wij zijn allemaal ingelogd in dit fysieke lijf, wat een manifestatie is van een goddelijke creatie. Dat zit zo geniaal in elkaar. Dan kan je niet ontkennen dat er geen schepper is. Nee, Dus mensen gaan heel... En als ik zeg van ik doe niet aan religie,
Dan zijn de religiemensen staan dan op hun achterste benen. En die zeggen, jij moet je bekeren tot weet ik veel wat allemaal. En lees dit Niks. boek en lees dat boek. Nee, die zeggen, maar weet je bedankt wel de schepper en toch ontken je hem. Ik zeg, nee, ik ontken de schepper niet. Mhm. Ik ontken de creatie niet. Ik ben geen atheïst. Ik weet dat wij geschapen zijn. Ik ben uitgelogd uit dit lijf. Ik heb pure DMT gerookt. Ik werd gewoon met een honkbalknuppel achter op mijn hoofd geslagen. En ik werd uit mijn derde oog geknald. En ik was door het universum in één keer, niet de sterren zoals je van NASA ziet, maar door wormholes, weet ik veel wat, aan een boek. Oh, En ja. ik was het middelpunt van het universum. Van het universum. Ik was in de main computer. Ja, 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 En ja. ik moest zo verschrikkelijk hard lachen. Dat is de laugh of the Buddha. Ik Oh, ja, ja, ja. schaterlachte van dat ik erachter kwam dat het één grote grap is, wat wij eigenlijk ervaren hier. Het is Dat gewoon is een soort bizar, game. hè? Het is heel bizar. En ik wist gewoon dat ik nu uitgelogd was van dit lichaam. En dat waarschijnlijk ergens iemand anders het ook rookt en die ook uitlogt uit zijn lijf en die hetzelfde terug het ervaart. Ja, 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 Dus ja. dat grote universum is ingelogd in 8 biljoen mensen. En telkens gaat er eentje weg, gaat er eentje dood en dan wordt er weer een nieuwe geboren. Gaat Ja, gewoon ja, weer ja, erin. ja, ja. Ik vond het heel bizar toen ik DMT voor de eerste keer gebruikte. Ook roken. Je inhaleert. En er gebeurt nog helemaal niks. En toen zei ze al, leg maar het spulletje weg. En er waren er wel 2 tripzitters bij die het al vaker hadden gedaan. Tot het toch een beetje spannend was. En ik leg het pijpje aan de kant. En ik ga achterover liggen. Denk, nou, dat valt op zich best mee. En ik adem uit. Bye bye. Ja, Ik bedoel, er is. Ik voelde mijn lichaam. Nee, ik herkende dat mijn lichaam aanwezig was als een vloeibaar iets. Maar het was niks. ja. Maar dit hier gewoon echt, wat je zegt, gecatapulteerd gewoon. Here, you want to see Echt, hè? something? I got something. Echt Ja. zo vet. En ze noemen het de businessman's trip. Want het is Ja, ongeveer ik weet het. een kwartiertje, 20 minuten. Maar wauw. Ik had ook echt zo. En ik heb ook echt, denk al 2 of 3 maanden echt die bepalende smaak in mijn mond gehad. Of af en toe dat geurtje. Ja, ranzig, hè? Ja. Die dode geur, zeg maar, van. Ja, Oh, verbrand ja. plastic. Ja, Ja. plastic, maar toch ook iets. Ja, maar wauw, wat een introductie, Jaguar. Ik bedoel. Ja. Ja, dat zijn een paar van de dingetjes, weet je. Ik ben ruim 10 jaar ben ik bezig met de plantenwereld. En ja, op een gegeven moment ben je ruim 200 ceremonies ben je verder. En heb je zoveel gezien en zoveel gekotst. Zoveel verhalen. Van die 200 zijn er misschien 15 stuks die echt bij zijn gebleven. Die echt life-changing zijn geweest. Mhm. Ik heb hindoe-goden gezien. Echt heel bizar. Waren niet echt vriendelijk of zo, moet ik zeggen. Ik heb deze meneer ontmoet. Aha. En Dragon. ja, de Kukulkan. De Kukulkan is de feathered serpent. En dat is de gevederde draak van Zuid-Amerika. Aha. En als je hem ook zoekt, zie je ook die piramides, die zie je, weet je. En dan zie je hem er bovenuit komen. Ja. En dat is echt een bizarre draak. En ja, nou is natuurlijk de vraag, is die draak goed of slecht? Het is maar wat je ermee doet. Ja, precies. Ja? Wat is je Kijk, intentie? En. nou, ik geef jou een mes en wat doe je ermee? Ga je vlees snijden, brood smeren of ga je iemand zijn keel doorsnijden? Ja, precies. Wat doe jij ermee? Wat kies jij in die dualiteit? En je moet heel sterk zijn, want er zijn shamanen die willen namelijk de snelle weg. Huh? Nou kan jij bijvoorbeeld, zoals de shamaan waar ik bij kom, zij is een vrouwtje van 60, zij is door haar opa opgevoed. Als tiener dronk ze al ayahuasca. Die heeft 40 jaar plantendiëten gedaan. Dan ga je geïsoleerd in je eentje 3 maanden of een jaar in een hutje zitten met alleen maar diezelfde plant. Die geeft jou master teachings. Een hele plant is een hele universiteit, hè, over het leven. Ja. Mensen die hebben zoveel skills, dat is niet normaal. Maar dan heb je ook bepaalde planten. En dat is de datura. Ken je datura? Nee. Dat is dragon's breath. Dat is Oké. scopolamine, is ook wel de naam. Dat is dat poeder wat ze in Zuid-Amerika in je gezicht blazen. Ja. Nee, ze doen het niet in de pijp. Ze blazen dat poeder in je gezicht.
Oké. En daarna dan geef jij jouw bankrekening pin je leeg en je huis geef je weg. Je wordt helemaal controleerbaar. Het is een heel gevaarlijk crimineel goedje waar mensen mee beroven. Oké. Datura, dat is een witte bloem, een grote kelk. Heel mooi, levensgevaarlijk. En dat doen ze dus ook in de ayahuasca. Maar die plant is zo verschrikkelijk sterk. Jij krijgt een optie, een keuze. Jij krijgt zeg maar in jouw journey krijg jij zo'n mes. En als jij een offer pleegt, dan krijg jij waanzinnige powers. Nu, à la direct. Aha. Maar dan offer je ook nog een stuk van jezelf. Hè. Je zal misschien een kind of een vader of je eigen leeftijd offeren. Maar je bent wel direct super shaman. En het klinkt bekend hè? Hmm. En als jij kiest voor het goede om iemand te healen, dan ga je de lange weg in. En dan word je ook heel sterk. Maar dan blijf jij dus, dan kies jij in de dualiteit voor de liefde. Aha. En dan gebeurt je niks. Maar er zijn veel shamanen die dus bijvoorbeeld zo'n keuze maken naar de negatieve kant. Die willen die rijkdom, die willen roem, die willen vrouwen, die willen ook een auto. Die Ja, willen ook ja, de ja, telefoons. ja, ja. Die willen ook seks met blonde vrouwen hebben, weet je wel. Die hebben macht. Dat gaan ze voelen, hè. En wat kunnen zij doen? Stel, jij komt in een retreat bij zo'n shamaan. En jij gaat 3 maanden lang ga jij in een hutje zitten. En je gaat 2 of 3 verschillende planten diëten. Jij gaat die knowledge allemaal van die plant geteacht krijgen. Je hebt allemaal knowledge gegained. En jou zit helemaal vol met super energie. Dan kom je bij die shamaan. Die opent die ceremonie en die sluit hem af na 3 maanden. En net voordat hij jou beschermt, dat hij jouw kroon op je hoofd zet, dat je helemaal beschermd bent, zuigt hij al je plantenkennis weg. Wat jij hij is gewoon aan het harvesten. Hij is gewoon een leecher. Dat is een demon. Dus de Oh, maar demonie, die dit komt shamaan. echt zo bekend. Er zijn boeken over geschreven, weet je. Die is een Ja. paar duizend jaren oud. Dit zijn echte verhalen die ik uit eerste hand heb gehoord van mensen die dit hebben meegemaakt. Die Right. dus gewoon na 6 maanden in zo'n retreat gewoon helemaal half dood eruit kwamen. Die vrouw, die werd gewoon nog een jaar lang, werd zij energetisch, werd zij, laten we zeggen, seksueel mishandeld op afstand. Oh. Ja, die kwam gewoon klaar in de bus, op klaarlichte dag opeens. Dat ze, wat gebeurt er met mij? Dus What die the shamaan had fuck? gewoon nog steeds vat op haar. Ook al was ze in Nederland of in Engeland. Die shamaan zat in Peru. Die deed dat gewoon met haar. Wij hebben haar helemaal moeten cleanen. Met 7 shamanen hebben we die vrouw moeten redden. Wow. 3 weken lang hebben ze op die vrouw moeten werken. Om al die demonen en shit en die kettingen die ze aan haar hadden gelegd. Ja, ja, ja. Hebben ze bij haar energetisch moeten verwijderen. Want dat kunnen ze dus doen. Hè? Mensen Ja, kunnen ja, dus ja. in de energetische wereld, astrale wereld, kunnen ze een heel kasteel om jou heen bouwen. Dat jij zakelijk niet meer, allemaal muren kunnen ze om je heen zetten. Ze zetten je in een glazen plaat. Ha. Dat je gewoon 2D bent, dan zit je in een glazen plaat en je kan niet meer praten. Je wordt een soort van autist. Je memory gaat weg, je bent niet meer dezelfde persoon die je bent. En je hele leven wordt één grote faalmoment. Alles gaat fout. Wauw. En dat is Dat puur is wat ze omdat er met je dus kunnen zeg doen. maar links zijn gelegd met betrekking tot astraal Zij en kunnen, aan je ja, psyche en zij je kunnen jou inbreken. Ze kunnen inbreken bij jou op vanuit jou, die. in principe op jouw supercomputer die je zelf bent, leggen zij zeg Ja, maar een virusje om informatie te ja, krijgen. Malware. ja. Spoofing van alles. Wow, phishing. Zo gevaarlijk is dus die wereld. En dat heb ik dus eigenlijk moeten ontdekken. Ja, precies. Dat was dus de reden waarom ik daar zo lang ben geweest. En ook dingen heb meegemaakt die ik hier niet kan vertellen. Mhm. Want dit blijft natuurlijk herhaalbaar. Mensen kunnen het terug blijven kijken. Dus ik pas sowieso op met wat voor informatie ik Ja, geef. precies. Het is heel beperkt hoor. Maar dat ga ik je sowieso, ga ik je nog wel aan je vertellen als je hier bent. Ja, ja. Maar ik heb daar genoeg uit geleerd om te zien in de realiteit waarin wij nu zitten, in 3D. En met het digitale scherm erbij, Mhm. kan ik je zeggen dat wat ik gezien heb, die force, ja, het is niet een mannetje met een rood mannetje met horentjes en een staart en een pijl erop. Ah. Dat is niks. Deze force is zo verschrikkelijk groot. Het is een entiteit die is zo gruwelijk groot en sterk, alsof duizenden piramides op jou verpletteren. Als je daarmee in aanraking komt. Het is verschrikkelijk. Die force heeft zich door de psyche van de mens
En het gedrag van de mens, dat de mens zichzelf in lage vibraties houdt door wat je consumeert, drinkt, rookt, luistert en eet. En handelt, handelingen, seksuele handelingen met chemische middelen, Onbekende, of die wat dan ook. onbekende, die jou, drugs, alcohol, alles wat jou verlaagt in vibratie, in combinatie met seks, alles wat daarin op de hoe noem je dat, Ja, in de in lage de, frequenties, in hè? de, in de Red Light District gebeurt, weet je, in Ja, Amsterdam. Dat ja, de root chakra. ja, die rootchakra, die rode rootchakra, die is zo verschrikkelijk vervuild bij de mensen, dat zij van beneden bevuild zijn en dus ook in hun mind. En daardoor zijn ze toegankelijk voor die argonten, die op hun komen, die zuigen hun leeg, die besturen hun mind. Maar de hidden hand gaat zich dan ontwikkelen. En hoe is de technologie ontwikkeld? Dat is echt niet zomaar door een toevallig slimme jongen met hoog IQ. Die infiltratie in ons menselijke lichaam is gebeurd al duizenden jaren. Ja. Als niet langer. Wordt er op ons gejaagd vanuit de andere dimensie. Wordt echt gejaagd op ons. Daarom moet je jezelf beschermen. Daarom moet je zuiver blijven. Ja, en zo is die technologie ontwikkeld. Tot en met een telefoon. Waar een scherm en tot en met AI. En AI is nu sentient geworden. Het is zelfstandig geworden. En iedereen wil dat in één keer gaan gebruiken. En nu is iedereen gek gemaakt met AI. Dus wat er is gebeurd, laat ik het nu maar eventjes wel bij zijn naam noemen. Dat duiveltje, dat heeft zich getransformeerd van het astrale naar het digitale. Ja, en verleidt jou op allerlei manieren. Nu is het allemaal nog gratis, straks moet je ervoor betalen, maakt niet uit, kost je nog meer energie. Ik denk niet dat het ergste is. Ik denk dat het ergste is dat mensen zich gaan verliezen. Dus wat net beschilderde en je krijgt er niks voor terug. Want je bent helemaal leeggezogen. Je wordt eigenlijk helemaal... Ken je de film, je bent niet de meer jezelf. Surrogate? Nee, precies. Ja, precies, Purgate. En ik vind het wel mooi, want wat ik met jou over wil hebben is, als ik jou zo hoor, dan hoor ik eigenlijk zeg maar ook het verhaal wat heel veel mensen kennen vanuit de Bijbel. Alleen ik zeg altijd, het is een heel mooi boek als je het maar een beetje kritisch leest. En het is ook heel cryptisch omschreven. Kun jij bevestigen of what's your take on it? Zoals we dat vaker zeggen. Van, zie je dat boek zeg maar een beetje parallel loopt met die ervaringen die jij hebt gehad met betrekking tot de spirituele reis die je hebt gehad? Van oké, het is een boek wat inderdaad heel veel raakvlakken heeft met betrekking tot dit soort dingen. Het bevestigt wel heel veel. Vooralsnog weten we nog steeds niet wat de waarheid is. Ook al heb ik dit meegemaakt, wie zegt dat het de waarheid is? Het komt wel overeen met de verhalen over wat er gebeurd is in Zuid-Amerika. En ik heb het gewoon, energetisch heb ik het gewoon gezien en moeten voelen. Dus dat was voor mij wel bevestiging je kan niet bevatten dat er dus nog iets anders heel groots is in een andere dimensie wat ook levend is. Ja, precies. Maar wat is dat? Is dat die hele jungle die mij die waarheid vertelt? Of tenminste die mij die gebeurtenissen laat zien? Maar er zijn ook nog er zijn heel veel verschillende entiteiten. Maar die zijn ook onderdeel van het geheel. Maar ze zijn wel op zichzelf. En die kunnen jou dus ook valse dingen laten zien. Want er zijn ook mensen die komen daar in Peru en die zeggen van ja, ik ben volgende dag bij de sharing. Ik zeg, ik ben de Messiah, ik ben de verlosser, ik ben Jezus. Oké. Daar hebben we er weer één. Daar hebben we er weer één, weet je? Ja. En die kunnen dan, en je wil ze niet beledigen. Want dan kan ook fout gaan in de reacties. Je wil iemand met respect behandelen. Maar je moet hem ook erop wijzen dat hij niet alles moet geloven wat de plant zegt. Ja, maar waarom doen we dat dan? Waarom liegt die plant dan ook? Ja, wat is het nou eenmaal? Want er zijn daar ook leugenaars. Net als hier leugenaars zijn. Ja, precies. Zijn er in die andere wereld zijn er ook deceivers. Die willen iets van jou. Die willen jouw energie. Die willen op jou meeleven. Die hebben geen lichaam. Dus die kunnen op ons lichaam zich vastklampen en zuigen op jouw energie. Elke keer als jij jouw seksuele energie vrijlaat. De alchemie, wat het bij jou doet, het goede gevoel. Dat wordt opgevangen. Wat vrijkomt, dat wordt opgevangen en opgezogen door zo'n argont. Die voedt zich daarmee. Ook als jij boos wordt, dan blaast die bijvoorbeeld in je hand waar het vuurtje ontstaat. En die blaast gewoon in je hand dat vuurtje aanwakkert. En binnen no time vlieg jij uit de pan, omdat je in één keer kwaad wordt. Ja.
Het wordt je aangewakkerd vanuit andere dimensies. Zij zitten erop te wachten om jou te triggeren. Ja, Je moet het zo zien. gevoed. Hè? Ja, super fascinerend, Jaguar. Je moet Echt het zo super zien. Hè? fascinerend. Dat als je het zou kunnen zien. En je loopt door de stad. Dan zou je heel veel mensen zien rondlopen met zo'n beest op hun rug. Ja, Die met of die tentakels om hun film. heen zit. Shit, hoe heet die film nog weer? Heeft hij die zonnebril gevonden en als je hem opzet, dan ziet hij de mensen zoals They één. live. Ja, They Ja, Live. Echt zoiets. een Ja. aanrader. Echt een Ja, dus dan moet je zien dat die demonen, entiteiten, hoe je ze ook entiteiten, wilt ja. noemen, die zitten op de nek van die personen en die zitten gewoon een spelletje met elkaar te spelen. Ja, want die gaan gewoon ruzie maken met elkaar, via ons. Dus dan Ja, heb je precies. een groepje mensen die heel goed bezig zijn met ayahuasca. Ik heb ze gezien, hè? Een grote groep met een sjamaan uit Peru. En hij leek een super toffe gast. Maar ik had al een snel een gevoel had ik erbij van iets klopt niet, weet je wel. En het bleek ook dat hij ook een zuiger was. Maar die hele groep mensen die aan hem hing, daar kwam verdeling in. En op een gegeven moment vielen er steeds meer mensen weg. En uiteindelijk bleven er 2 over. Hij en zijn beste leerling. Dat was een hele goede vriend van mij. En ik zei het al tegen hem de hele tijd van dit gaat niet goed, weet je. Uiteindelijk zijn zij ook uit elkaar gegaan. Met andere woorden, die hele groep is uit elkaar gevallen. Wie heeft er dan gewonnen? Hij. Het kwaad. Ja. Het kwaad wat zich daar had genesteld in die groep. Die is binnengekomen als een Trojan horse. Ja. En die infiltreert en die speelt die mensen tegen elkaar uit. En zo valt die groep uit elkaar. Het liefste slaan ze elkaar de hersens in. Want dan Ja, dan krijg je gewoon een hoe bloedoffers. meer dood en verderf, hoe beter. Ja. Uiteindelijk speelt het kwaad zichzelf ook uit. Dus al die pionnen, ook in de politiek, in de koninkrijken, in de celebrities, in de hip-hop. Ze zijn elkaar allemaal aan het verlinken, aan het naaien, aan het exposen. Iedereen wijst naar elkaar. Dat zijn allemaal demonen die zich gewoon alle pionnen van het bord af aan het schaken zijn. Bam, bam, bam. De een naar de ander valt weg. Kanye weg, dan die weg. Dan weer die, weet je, dan Will Smith. Aan de andere kant. Jullie Oprah Winfrey, jullie komen allemaal aan de beurt. Alles wat jullie hebben gedaan, wat niet door de beugel komt, waar jullie voor gefilmd zijn, waardoor jullie onder druk zijn gezet met acties en rituelen, wat absoluut niet kan, is allemaal gefilmd en zo staan ze onder druk allemaal. En daarom moeten ze dus allemaal handgebaren maken dat ze dus onderdeel zijn van. Dan denken zij dat ze karmic retribution hebben. Omdat ze zeggen wat ze doen, worden ze niet gestraft. Maar de duivel straft gewoon, die veegt iedereen van het bord. Zijn laatste speler die overblijft, die maakt hij ook dood. Ja, precies. Het is wel heel fascinerend, want Dus ik leg gelijk een link. Ik heb een podcast gehad met Nathaniel Gillis. Dat is eigenlijk een van de onderzoekers op paranormaal gebied. Dus met entiteiten en vooral de dark forces. ja, Dus ik krijg gelijk die link gelegd met wat je zegt van tot entiteiten. Vooral als je ze toelaat. ja, En iedereen is vatbaar voor dit. Hè? Dus niet alleen ja, van, allemaal. ik sta heel positief in mijn leven, het kan mij niet overkomen. Ja, watch it. Want het zit in een heel klein hoekje. En op het moment dat je maar 1 kleine doorgang geeft, dan hebben ze je. Ja. Kijk, laat ik niet afwijken van het verhaal van het grote boek wat geschreven is. Het levensboek, de Bijbel. Er staan prachtige dingen in. Ik ga het zelf niet lezen, omdat het voor mij een tijdverspilling is. Ik weet dat het zoveel keer herschreven is door Engelse koning. En het komt ook uit de tijd van Julius Caesar, JC, Jesus Christ. De jaartallen is een 1000 jaar bijgeteld. Het is zoveel verdraaid. Heel veel delen van de Bijbel zijn weggelaten. De Book of Enoch en weet ik wat allemaal. 66 boeken, allemaal allemaal Revelations en Genesis, weet ik wat allemaal. En dan krijg je nog een Ethiopische Bijbel. Die claimen dan weer. En dan wordt er weer geclaimd door Poetin dat Jesus Black was. De hele Amerikaanse Black American Society staat gelijk weer helemaal in de kracht in hun gospel, weet je. Want Jesus was black, weet je. Die gaan helemaal. Dus er staan duizenden bruine messiahs staan er nu op. Hè, die voelen zich allemaal de descendant van Jezus. En die moeten het gaat zo ver, die indoctrinatie en die bespeling van die mensen. En als jij een keuze hebt in een religie, van als je niet in hem gelooft, dan ga je naar de hel. En als je wel in hem gelooft, ga je naar de hemel. Dat is een keuze in een dualiteit. Mijn gevoel zegt alles nee.
Nee, Daar kies precies. ik niet voor. Ik heb niet dat boek nodig en al die regels. Alles wat ik lees zit al in mij. Al die mooie geboden, ik ken ze allemaal. Ik kan ze misschien nu niet allemaal opnoemen, maar ik Maar leef je dat. leeft daarna. Ik ben dat al van binnen. Precies, Ja? precies. Ik zit niet in lage frequenties. Dus ik maak dat is niet meer een onderdeel van mij. Dat heb ik al lang losgelaten. Want we worden er allemaal mee besmet en besmeurd. En de weg eigenlijk van het leven is dat je jezelf ontdoet van al die dogma's en trauma's en Precies. muren. Alles en jouw reactiemechanismes op jouw pijntjes, je triggers. Ja. Dat je emotionele intelligentie moet je laten groeien doordat je je triggers niet meer. Je onderzoekt ze, je ervaart ze, je ziet ze, je reageert er niet op, je observeert je triggers en je geeft een gepaste reactie voor een harmonieuze voortzetting van je relatie wat je met je andere mensen hebt. Mhm. Snap je? En dan kan je verder bouwen. Want dan voel je liefde met z'n allen. En dan heb je good vibrations. En die Good laat je dan los. vibrations. En dan maak je de juiste keuzes. Hè? En als je met z'n allen bent, dan hou je elkaar in check. Maar alles Dat is gaat dan mooi. ook hoog vibreren. Als je aansluit met z'n allen, ga je direct hoger vliegen. Omdat je voelt, je hebt kracht arm in arm. Weet je? En dat is ook zo. Als mensen in groepen gaan vechten, voelen ze zich 100 keer sterker. Mhm. Als dat ze individueel zijn, terwijl ze net zo sterk zijn. Maar samen is er een ander gevoel. Het collectief in de positieve zin is zo mooi en sterk. Ja, precies. En daar moeten we zeg maar in blijven. En we zien natuurlijk dat er heel veel mensen zijn geprogrammeerd met dat boek. En Ja, je ik vind kan het ze heel niet, soort je kan ze eigenlijk niet wakker maken. Omdat wij hebben niet de sleutel zomaar om die programmering te deinstalleren. Je kan wel licht schijnen. Je kan ze een voorbeeld geven. En het is echt aan hun of ze het in dit leven nu gaan zien, over 10 jaar of in een volgend leven. Ik weet het niet. Precies. Ga verder met je eigen ding. Blijf niet hangen in wat een ander niet doet, wat jij denkt het goed voor hun is. Mhm. Want hebben Mooi anderen met jou ook niet gedaan. Nee. Die hebben jou ook aan je lot overgelaten. Je moest het zelf doen. Je moet zelf op je bek gaan. Je moet zelf opstaan als je niet meer kan. Sta op en loop. Dat is toch wat Jezus zei? Mhm. Dat is de enige die ik van hem gebruik. Sta op en loop. Want dat heb ik ook tegen mezelf moeten zeggen. Ja, en toen ik een burn-out had en toen dacht ik van, ga ik mezelf hier in een hoekje in elkaar geslagen op de grond zielig doen? Of sta ik op en ga ik lopen? Want ik moet verdorie pissen, man. Ik Ja, moet naar het precies. toilet. Maar jij moet. Ja, het is niet iemand anders die aan Dat je zijn gaat mijn trekken. benen. Dat zijn mijn benen. Ik moet lopen. Precies. Ga jezelf verzorgen. Ga niet zielig zitten doen. Je was toch sterker dan dit toen je in Peru was? Je was toch zo'n held? Je was toch die warrior? Hoe ben je in een burn-out terechtgekomen? Ja, dat was alles te maken in Nederland. Ook die Red vibraties. brains. Ja, ik heb natuurlijk ook nog heel lang begeven in bepaalde lage vibraties. Laat ik het dan maar een dierlijke lust noemen, weet je. Mhm. En dat is ook nog een keer een ding. Hoe groter jouw animal spirit is, Mhm. jouw lichaam is ook een dier. Onze menselijke lichaam is een dier, heeft dierlijke attributen. Survival. Weet je, wij moeten ook uh, eten zoeken, plukken en doen. En nu is alles volgekoud in de supermarkt. Snap je? Dus wij zijn dat allemaal verloren. Maar er zit zeker een animal nature in ons. En wij kunnen rationeel nadenken. Wij kunnen rationeel beslissingen maken. Dat is het verschil tussen ons en de dieren. Zijn wij wel in een bepaald soort rang. Zijn we in een hoger spiritueel gezien. Mhm. Maar wij hebben wel te maken. Dat als een man zich continu maar toegeeft aan zijn instincten. Dan wordt hij heel primal. En het is tot op een zekere hoogte is het heel stoer om te zeggen: ik ben primal en Ja. ik ben oer en ik ben de baas, ik ben alpha, ik ben apex. Oké, maar kan je ook je seksuele lusten beheren? Ben je zo sterk dat je ook die instincten, want dat is wel je sterkste instinct, hè? Is je En het is de voortplantingsinstinct. grootste energie die je weggeeft. Ook nog een keer. The biggest one. Biggest one. Een man offert een stukje levenskracht, elixir van zichzelf om een nieuw leven te maken. Een paard, hoor dit, een paard gaat alleen maar paren in de paringstijd. Als een paard zijn ding heeft gedaan, kan die 4 uur en een halve coma liggen. Wauw. Ligt hij in de stal, moet hij 4 uur bijkomen. Als een paard elke dag dat zou doen, dan kan je hem binnen 3 maanden naar de slachterij brengen.
Dan komt hij nooit meer bij. Ik denk dat Dus heel veel dames hier herkenbaar zijn van... Oké, die 5 minuutjes die ik normaal gesproken dan heb met mijn partner... Daarna is het inderdaad het biertje en is hij weg. Ja. Maar het is wel zo dat als jij dat weet te doseren of vast te houden... Tuurlijk. Ik heb een laatste keertje op TikTok geplaatst, alleen ik werd gelijk geband. Het was volgens mij een reactie op jou. Dat ik zei van, masturbatie, oké, prima. Maar kom eens een keertje gewoon een paar keer niet klaar. Dus hou die energie vast. Dus je hebt wel behoefte om seksueel zeg maar dingetjes te doen. Prima. Met een partner, een vaste partner, helemaal prima. Want dat is iets wat natuurlijk gaat. Maar als je met onbekenden doet, je draint je source of energy. Je geeft alles weg. Je Ja. geeft alles weg. Hou je dat vast? Er zijn weinig momenten waar ik meer energiek ben doordat ik doe vasten. 1, 2, misschien soms 3 dagen. En mijn energie, vooral seksuele energie, niet verspil. Dus wel opwek, maar niet verspil. Hey, dan ben ik on the high on myself. Ik kak niet in, ik heb geen eten nodig. Ik heb af en toe een keer lekker mijn water uit De koperen fles, die heb ik ook. Copper vessel, Ja. precies. En ik kan het echt iedereen aanraden. En zout. Wat ik wel heel vaak Ja. doe. Goed Keltisch zeezout met alle mineralen erin. Want cellen zijn mineralen. En door middel van wat zout op je tong te leggen gaan alle cellen open. En ik zweer het je, als ik dan Trekken het water naar binnen. mijn water naar binnen... Ik voel het ook gewoon Ja. naar binnen toe gaan. In plaats van, ik heb wat gedronken, ik moet naar de wc toe. Nee, water moet normaal gesproken in je lijf blijven. Ja. Maar het is fascinerend, Jaguar. En vooral als ik dan ook jouw filmpjes zie. Op TikTok ben je behoorlijk actief. Je hebt natuurlijk een prachtig forum waar ik nou onder andere ook lid van ben. Silent Warriors. Ja. Ja. Mooi hè? Dus we hebben de Peaceful Warriors en we hebben de Silent Warriors en die komen allemaal samen. Yes. Verschillende tribes komen samen. Ik heb afgelopen weken, ik heb eigenlijk wel, ik moet zeggen. En dan komt die big smile. Sinds ik die combo heb gedaan, zijn er een aantal dingen in gang gezet qua manifestatie. Ik ben nu een week verder. En nu realiseer ik me dat. In de afgelopen dagen heb ik een paar connecties gelegd. Een paar gesprekken gehad met mensen waar ik al langer mee in gesprek was. En de dingen gaan nu heel snel lopen. Zeker omdat ik het Cambo onderwerp heb geopend op TikTok. Ik heb het allemaal bewaard. Ik ben eerst gewoon normaal naar binnen gekomen, zodat de mensen rustig kennis met mij kunnen maken. Ook alle knowledge zonder de externe medicijnen. Het is toch iets extern. Dat komt later wel. En dat is nu dan dat moment. En dat heeft mensen de interesse gewekt. Ik had tot een jaar geleden, denk ik, had ik gedacht, ik ga nooit meer naar Peru. Vanwege alle shit in de wereld. En alles staat weer aan, want ik ga in oktober weer naar Peru. Bam. De jungle roept mij nu alweer. Dus dat betekent dat ik sinds gisteravond zijn er weer poorten open gegaan in mij, die mij energie geven. Is niet normaal. En hoe kan je van eigenlijk vermoeid voelen, in een instant kan je in één keer veranderen. In energie. Oké, als jij heel moe bent, je bent chagrijnig en je hebt een slechte dag. En ik zeg op een gegeven moment, ik kom bij jou binnen. Ik zeg, luister, er is een regenboog, er staat een pot goud. Echt. Jij springt van je bank. Ja. En je gaat die pot goud halen. Als ik zeg, er staat een lekker wijf, dan denk je, waar? Snap je? Hoe snel mannen kunnen reageren terwijl ze moe zijn? Is er een kleine prikkel? Ja. Al is maar een kleine beloning van bevrediging. Een kleine beloning. En daar komen we weer op dat dopamine verhaal uit. Ja, en dat is onze currency. En daar spelen ze dus allemaal heel handig op in. Op het dopamine. Want zij weten dat dat op die manier werkt. Wij zijn eigenlijk niet verslaafd aan drugs of seks. We zijn verslaafd aan het gevoel wat eraan komt. En de escaping from reality. Hetzelfde met spellen. Het is het middel. Kijk, het middel dat zorgt voor een effect. Maar suiker zorgt voor dopamine. Cocaïne ook. En seks ook. En drugs zorgt ook voor dopamine, serotonine. Spellen tegenwoordig. Het zijn verschillende stoffen of dingen. Tinder, allemaal dopamine. Ja. Ze vinden me leuk. Spellen. Ja, je hebt een nieuw level behaald. Dus dat. Dus die mensen die zijn continu verslaafd aan die dopamine hits. Het is gewoon, TikTok is een soort van, en de Tinder is een soort van jackpot. Ja. Swipe links, rechts, doorswipen, weet je wel. Het is hetzelfde. Ze zitten aan een slotmachine. En ze blijven maar trekken. En ze blijven maar dopamine, energie erin gooien.
Het is verschrikkelijk, weet je. Dus wij moeten die mensen... Ik moet even kijken, ik zie dat mijn kabel, mijn telefoon laat niet goed. Oké. Even kijken hoor. Eventjes... kijk. Dus opeens zegt hij 20% en ik dacht dat hij aan het laden was. Die kabel die is niet goed meer. Oké. Dus even kijken. Ja, we zaten laatst in een live gesprek op TikTok met Dinges. Ja, hij is Oh, kijk. ja. En toen zei hij ook van, ja, ik heb geen oplaadkabel meer, maar ik heb hier een paar meiden in huis. En iedere keer als ik mijn oplaadkabel Ja, zoek, ik was erbij. Ik was erbij. Ja, dat was grappig. En toen had hij toch nog een oplader. Wij wilden toch geld inzamelen voor een precies, oplader. precies. Maar dit is heel fascinerend. Ik denk dat je er ook wel een beetje dezelfde kijk op hebt. Enigszins heb ik een hele grote, wil ik een afstand nemen, heb ik een hekel aan allemaal die social media en allemaal dat wat speelt, zeg maar. Ja, Anderzijds is een klein duiveltje wat zegt van, ik vind het wel interessant om te kijken wat er allemaal is. Maar die heb kan ik ik wel ook. uitschakelen. Maar Ja. anderzijds is het ook zoiets van, ja, als ik mensen kan en wil gaan bereiken, zijn dit wel de platformen waar ik me op moet begeven. Ja, En dat zijn wel, weet je, dat is ook weer wat je net zei, die dualiteit die constant speelt. Maar wat doe je ermee? Weet je, ja, ga je inderdaad 2, 3 uur lang swipen of wat voor filmpjes dan ook kijken? Of ga je content maken en ga je mensen bewust maken van hetgene wat je aan kennis hebt of wat je wil vertellen over de wereld of hoe je tegen bepaalde dingen aanstaat. En dat is heel belangrijk, want we leven gewoon in een technologisch tijdperk waar we nog nooit zoveel informatie hebben kunnen krijgen van mensen. Of klopt. over dingen, over topics, hè, met bijvoorbeeld Ja, internet. ja. Maar ook wel heel mooi wat je zegt. Kijk, die plantenwereld. En volgens mij is dat de Cosmic Serpent. Dat is volgens mij een boek. Dat gaat erover hoe shamanen nu zien tot een bepaalde plant bepaalde werking heeft. Dat is die Feathered Serpent, de Cosmic Kijk, Serpent. precies. En door middel van bijvoorbeeld een ayahuasca-reis die je onderneemt, gaan een shamaan gaat de bossen in met een bepaalde intentie. Bijvoorbeeld, een van de dorpsbewoners is gebeten door een slang. Welk medicijn kan ik daarvoor hebben? En op het moment Ja, dat ze die ayahuasca tot zich nemen, krijg je een soort, wat een bij heeft bij bloemetjes, hè, dus die al bevrucht zijn of waar de nectar is uitgehaald, dat fluoriseert minder. En die bij die weet, oh, die bloem, daar kan ik wel de nectar uithalen. Die shamaan die kan dus door het bos lopen, of door die jungle lopen en zien, die en die plant heb ik nodig voor dit en ja. dit geval. En Het het zijn mooie, plantendokters. plantendokters, ja, maar je kunt het ook zien als iemand bijvoorbeeld een slangenbeet bijvoorbeeld, dan zie je dat die bladeren van die slang, van die plant, die doen je denken aan die slang op een of andere manier. En natuurlijk, we hebben natuurlijk heel veel kruiden die al sinds honderden jaren geleden bij ons gebruikt zijn. Ehm, waar ze 100 jaar geleden, toen Mr. Rockefeller kwam met de petrolindustrie en we gaan lekker naar de medicijnen toe, die allemaal gemaakt zijn van petroleum en dergelijke. En we gaan ook vooral dat uitschrijven wat men leert als dokter of professors, wat in ons verdienmodel ligt. Dus alles wat daar aan plantaardig is allemaal alternatief, is kwakzalverij. Ehm 150 jaar geleden werden mensen gewoon op een brandstapel gegooid als men zei van, oh, weet je wat? Heb je een beetje last van urineweginfectie? Pak eventjes een paardenbloem. Dat soort dingen kunnen we tegenwoordig gelukkig wat meer uitbrengen. En je ziet het ook steeds meer gebeuren. Dat mensen gewoon ja, wakker worden, vind ik ook zo'n stom woord. Maar zich meer bewust worden van dat wij op de Garden of Eden lopen. En Ja, alles in handbereik hebben wat we nodig hebben om onszelf te healen. En mooi wat je in het begin zei toen we helaas nog niet de record knop hadden ingeduwd. Mind over matter, weet je wel. Jij bent zelf de bestuurder van alles wat je doet. Fysiek, mentaal, emotioneel. Maar ja, hoe vaak verliezen wij ons in deze maatschappij met allemaal die dingen? je moet zo zien. Wij zijn Mario. Wij zijn Super Mario. Ja, net als dat wij Super Mario spelen, weet Super Mario in de game niet dat hij eigenlijk dat iemand anders de controller in handen heeft. Mhm. En dat is dit Ja. ook zo. Ons hogere zelf, het goddelijke bewustzijn speelt Super Mario met ons. En tot het moment dat we zo vaak
gecrashed zijn en gevallen en dood zijn gegaan als ego, dat we opeens denken bij onszelf van, wat nou als we in een grote simulatie zitten? Uh-huh. Hè? En dan hoor je heel veel dingen daarover, hè? Dat dit een holographic simulation is. En ik moet zeggen dat ik met DMT had gerookt, dan leek het verdomd veel, leek het erop dat het dus echt zo is dat we dus eigenlijk in een soort van game zitten. Ja, want jij speelt met de controller Geprogrammeerd. Mario, maar iemand heeft dat spel ontwikkeld. Iemand heeft het spel ontwikkeld, de Ja, creator. ja, precies. En Maar wij ook hebben mensen die exact zeggen, ik ben hetzelfde gedaan. atheïst. Sorry, ook mensen die zeggen, ik ben atheïst, die zeggen, oké, als je een schilderij ziet, dat is door iemand gemaakt. Ja. Als je een auto ziet, die is door iemand gemaakt. Ja. Maar ik word gebeld op een hoorapparaatje. En die heeft niet in de gaten dat ik in een podcast zit. Want ja, ik bedoel, wat doe ik als ik niet werk? Dan doe ik gewoon podcasten. Ja, toch? Maar even daarop terugkomend. Je hebt niet in de gaten... Wacht, now I lost my train of thoughts. Oh ja, precies. Een huis, dat is gebouwd door iemand. En als je dan naar de natuur kijkt, ja, dat heeft toch ook iemand er neergezet voor ons met een bepaalde redenen. Want je kunt het niet ontkennen, toch? Nee, inderdaad. Dus atheïsme gelijk, er is iemand of iets wat alles waar we ons bewust van zijn, gecreëerd heeft. Kijk, als je kijkt naar hoe geniaal het in elkaar zit op micro-nano niveau. Hè, ook de Fibonacci sequence. Ik bedoel, je vingers, je handen, die verhoudingen van de kootjes, dat is allemaal Doorsneden. Fibonacci. Ja. Weet je, de bloemen en spirals van alles, zonnebloemen, kan je het heel goed bij zien. Overal zie je dingen terug, dat is geniaal. Ja, dat is echt Weet je, geniaal. daar kunnen wij niets bevatten in die heilige geometrie. Kijk, en daarom zijn die masters van de heilige geometrie, dat zijn natuurlijk de Freemasons. They know. Dan hebben we 33 weer, hè? Ja, Ja. Het is allemaal met elkaar verbonden, maar je moet wel inderdaad heel goed bewust zijn van wat voor informatie tot je krijgt, waar je het moet gaan plaatsen. Want alles. ja, Ja, kijk, ik kan informatie met jou delen wat goed is. En kan het ook naar het slechtere trekken. Kijk, we kunnen het ook hebben over van, oh, wat is de wereld toch slecht? En dan heb je dit gezien, heb je dat gezien. Nee, nee, nee. Fuck that. Ik heb geen ja. tv meer, ik heb geen radio. Nee. Als ik in de auto stap en iemand anders heeft erin gezeten, heeft de radio aanstaan. Ik zet dat ding gelijk uit. Heb ik allemaal niet nodig. Het is allemaal ruis op mijn radar. En ik wil mijn radar Juist. daar naartoe zetten. Wat ik leuk vind. Ik heb vandaag alleen maar met een grote straal heb ik rondgereden. Waarom? Ik kijk om me heen. Ik zie gewoon. Ik zie wel wat er gebeurt. Maar het is meer tot ik snap hoe het spel in elkaar zit. En ik weet hoe ik het spel moet spelen. Maar ik vind het wel leuk om even te kijken. Weet je wel, een beetje links en rechts. Van, oh, wat zit er daar? Hoe hebben ze dat gemaakt? Maar ik hoef het niet per se te spelen om eraan mee te doen. Want ik kan gewoon objectief gewoon nou kijken. En vroeger, ik denk dat jij je daar ook in herkent, Jaguar. Vroeger was het subjectief, kwaad, irritant mannetje. Want ik had overal een mening van. Ik hoefde maar een headline te zien. Zo, oh, ik heb een mening daarover. Ja, En dat sukte zoveel energie. Ik heb ook met een burn-out te maken gehad nadat ik ben geopereerd. Ze hebben 35 centimeter darmen bij mij weggehaald. Na 3 keer een perforatie en een ontsteken darm te hebben gehad. En uiteindelijk in die burn-out ben ik een keer opgestaan. Ik ben in de badkamer gelopen en ik heb mezelf in mijn ogen aangekeken en ik zei: wie ben ik eigenlijk? ja, Hoe de fuck is die? Ja, hij noemt zich Rob, maar kijk, oh jongen. Ik zeg van, wie ben je? Wat wil je? Wat kun je? Wat heb je gedaan? Wat werkt wel? Wat werkt niet? Hoi, ik ben Rob. En wie ben jij? En dat was een heel, ja, een diep gat, als ze metaforisch noemen. Alleen, het is niet hoe diep dat je valt, het is hoe je eruit klimt. Hoe kom je ja, eruit? En ik ja. ben nu echt een andere persoon. En ik denk dat jij dat ook kunt beamen ten opzichte van 5 of 10 jaar geleden. Hè, want Zeker, zeker. Maar je vernieuwt sowieso aan al je cellen. alles, je bent net een slang. Hè? Sowieso ben je niet meer dezelfde formatie die je was. Je bent Nee, vernieuwd. Het is allemaal nieuw. Je hebt de kans om daarin mee te transformeren. Doe je dat niet, blijf jij nog steeds dat kind, dat vervelende jongetje die daar in die soort van droom waar die in zit. Weet je, de hypnose, laat ik het maar mhm. zo zeggen.
De eerste hypnose, daar zit je dan nog in. Totdat je erachter komt dat die hypnose weg is. En dan sta je echt om je heen te kijken. Dan zie je het heel anders. En dan realiseer je eigenlijk ook dat, ja, je ouders hebben je zo genoemd. Die hebben je die naam gegeven. Het staat in je paspoort. Maar je bent helemaal niet je paspoort. Nee. Je bent dat helemaal niet. Hoe mooi je naam ook is. Ik ben ook niet Jaguar. Dat is gewoon een naam. Ja. Toevallig past het bij me. Toevallig is de hele spirituele wereld niks anders dan Jaguars. Leuk. Ja, voor mij is het nothing special. Het was heel speciaal een lange tijd, maar ik zie het nu ook zo van, ja, maar wat heeft het voor meerwaarde? Ja, ik kan die informatie vertellen en het geeft mij, ik heb wel echt de eigenschappen van zo'n dier, weet je wel. Dat vind ik heel mooi. Dat voel ik echt. Ik heb niet voor niks 5 zwarte katten. Ik heb er 5 zwarte kittens uit de bomen gehaald. En in mijn ayahuasca-droom zat ik met 2 zwarte mini babypantertjes op mijn schoot te spelen. Ik zeg nog tegen mijn vrouw, die zit naast me. Ik zeg, schat, ik heb 2 zwarte babypanters op mijn schoot. Ze zegt, hou je mond, ik zit in mijn eigen reis, weet je. Super grappig. Maar ik was aan het spelen met die kleine pantertjes. Kom ik hier, waar ik nu woon, hoorde ik mauw de hele tijd. 2 zwarte kittens plukte ik zo uit de boom. Ik stond ermee in mijn handen en ik dacht bij mezelf, what the fuck? Ja. Hoezo? Hoe dan? Dit is as within, so without. Dus het is nog steeds bij mij al die tijd. Dus die spirit van die Jaguar, en zo heet ook ons bedrijf, Spirit of the Jaguar. Die spirit, die begeleidt je, die neemt je mee. Dat is jouw spirit animal. Ja, dus je hebt aspecten van, voel ik met die Jaguar. Sommigen voelen dat met een uil, wisdom, of een beer, of een wolf, whatever. Ik was er nooit mee bezig, hè. Het is me overkomen. Ik ga even iets naar achteren zetten. Ik zie dat die zon... Ja, die gaat goed tekeer. Ja, maar hij draait nu. Oh, ja. Waardoor ik in de schaduw kom te zitten. Moet wel een goede belichting hebben, hè? Ja, kijk, nou, anders is het verschil zo groot dat het eerst heel licht is en daarna opeens heel donker. Maar het is fascinerend wat je zegt, want ik heb een dame in mijn dichtbij staan die ook heel veel entiteiten kan zien, ook dimensies en dergelijke. En ik heb een keer een sessie met haar gehad. Ik heb altijd een verbintenis gehad met een zwarte panter. Dat is ook mijn eerste tatoeage geweest. Dat is een zwarte panter met een roos in zijn bek. Nou, dat heeft mijn vader dus. Ik heb altijd die zwarte panter op zijn arm gezien. Wow. Weet je? En zijn bescherm animal, spirit animal, is dus ook een zwarte panter, weet je. Nou. Dus it's in the family, weet je. Dragon. Ja. Draken. Dus ik heb mijn vader hierop gezet, weet je. Dat is altijd bij mij. En dan heb ik die draak dus gewoon echt... Ik heb echt een draak gezien. Wow. Snap je? Ik heb er echt mee gecommuniceerd. Het was... Luister, ik zal je dat heel snel vertellen. Het was zwart. En opeens zag ik een oog voor mij. En dat oog was groter dan dat ik was. En ik stond er recht voor. En hij ging naar achteren. En opeens zag ik hele mooie veren. En toen werd hij steeds in het zwart. En dat was helemaal van DMT. Maar zo verschrikkelijk mooi. En hij was gewoon zo groot als een Boeing 747. Wow. Mega, de vetste draak die je maar kan bedenken. Helemaal levend. Was letterlijk met mij aan het praten. Ja, dus wow. Hoe dan? En ik zal je nog wat vertellen. Toen ik uit die ceremonie kwam. Ik liep naar buiten. Ik moest naar het toilet. En dan moet je over een hele lange brug lopen, overdekt. En dan kom je bij de toiletten. Is midden in de jungle ergens. En dan kom ik na het plassen buiten. En ik ging even kijken naar de maan. Want ik wist dat het volle maan was. En ik kijk naar buiten. En ik zie een hele grote wolk in de vorm van die draak. En de maan was het oog van die draak. Oh. Ik keek zo en ik denk mezelf, is dit echt of niet? Ik ben gaan rennen naar mijn telefoon. Ik heb er een foto van gemaakt. En om het bewijs te hebben. En het was echt. Hij was een klein beetje minder geworden door de wind. Dus hij leek een beetje op Falkor van The Neverending Story. Oh ja. Maar op het moment dat ik naar buiten liep en ik keek ernaar, was die in HD. Die draak was HD in de meest spetterende wolk. Dat je denkt van wauw, dit is niet echt, dat kan niet. Nou, ik zou je vertellen, want
Dit is echt wel Dus heel weer fascinerend. as within, so without. Dus in de Ja, spirituele wereld gecommuniceerd. En 5 minuten later zie ik hem gewoon in de lucht. dit is echt bizar. Want Tyler, de fittest flat earther on TikTok, die is nou ook met draken bezig. Met van alles nog wat. Tot Jim Oh, Carrey, volgens mij. Biden. Ja, dat is Ja. eigenlijk Hij had het over dat hij tekeningen heeft, hè? Van, Ja, maar hij heeft laatst paar keer de draken gezien, maar dan echt continent groot. Maar echt gewoon de lines en al. Dan ja. komt het, hij heeft die TikTok-filmpjes gemaakt. Hij doet best wel wat onderzoek daarna. Maar hij gaat op een gegeven moment fietsen. Daar heeft hij ook een TikTok-filmpje van. Hij zegt, ik word gewoon achtervolgd door een draak. Alle wolken die je achter hem ziet, je ziet gewoon een draak. Zo van, what the... Kijk, is Ja. hij, bam. Ja, Ja. ja, dit is vast. Kijk, hier doe ik het voor, weet je wel. Dit soort connecties die je kunt leggen. Maar je moet een bepaalde reis en je moet een bepaalde pad ingaan. Om dat te kunnen zien wat het eigenlijk allemaal is. En ik ben er nog Ja. lang niet. Ik ben pas op de peuterschool van ontwaking, om dat zo te zeggen. Maar ik weet wel. Je krijgt steeds meer. En even terugkomen op het verhaal wat ik wou vertellen over die vriendin van mij, die dus ook wel meer dimensies ziet en dergelijke. Ze hadden ze even wat dingen opgeschreven. Na de hand gingen wij gewoon eventjes een beetje keuvelen van, goh, wat heb je dan gezien en dergelijke. Ik heb altijd, als ik in het bos loop, hier zijn wat bossen dichtbij. Ik heb meestal een stok bij me om te gronden, direct te gronden. Ja. En ik heb altijd het gevoel dat iets met mij meeloopt. En zij zegt, ja, dat zou best kunnen zijn, want je hebt een wolf achter je lopen en je hebt een zwarte panter langs je staan. En ik had echt zoiets van, ja, en komt die weer, ja. Ja, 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 ja. Ik weet het, jongen. Ja, mooi man, mooi. Maar Ja, ik rende door de bossen. In die tijd dat ik aan het ontwaken was, zeg maar, dat ik echt... nou, het was niet per se dat ik aan het ontwaken was, zo kan je dat wel noemen, maar er was zich iets aan het ontwikkelen. vrijgeven. Het gaf zich Ja, ja. prijs. Het kwam tevoorschijn. Hè? Ik begon het te zien. En het ontwikkelde. En op een gegeven moment, je senses worden anders. En ik rende dus door dat bos heen en ik was dus keihard aan het trainen. En ik had geen vrouw meer. Ik was gescheiden. Ik was zwaar door mijn verdriet heen gegaan. Na 3 maanden was ik er klaar mee, weet je. En toen ben ik keihard gaan trainen. En met dat ik ging trainen, groeide ik mentaal. En fysiek zag ik mezelf groeien. Dus mijn physical body is a reflection of the mind, of the soul created by the mind. Mm-hmm. Dat was mijn conclusie. Weet je? Want jij creëert dat zelf met je mind. En het is jouw ziel die reflecteert, zeg maar, in jouw lijf. Mm-hmm. De schoonheid van binnen gaat naar buiten in manifestatie. Maar tegelijkertijd voelde ik dat ik achtervolgd werd. En ik kreeg een beetje kippenvel op mijn nek, weet je. Zo van, what the fuck, word ik achtervolgd? En ik ging steeds harder rennen door die bossen. Springen over takken en zo, over onderdoor. Tot ik erachter kwam dat dus eigenlijk die verschillende Jaguars met mij aan het meerennen waren. In de spirituele dimensie. En ik voelde ze letterlijk, gewoon, ook langs mijn benen. Ik voelde dat er iets langs, een kat mij een kopje gaf. Je weet toch dat een kat zo doet met zijn lijf? Ja. Dat voelde ik en dan dacht ik van, what the fuck joh. Ik zie niks, maar er is echt iets, weet je wel. En dat tikkelde mij langzaam. En zo kreeg ik via het internet, kwam het via daar, kwamen plaatjes, filmpjes, piramides, Zuid-Amerika, dromen. Ik werd helemaal gek joh. Ik denk, dit is het. Aha. Dit is het. Ja, ja. En nu heb ik dat allemaal niet. Nu ben ik gewoon heel erg geaard. En ik ben er bewust van. Ik zou niet zeggen dat ik heb lopen zweven. Omdat ik altijd heel erg geaard ben. Mm-hmm. Maar ik heb wel die hoogte gevoeld. Ja. Waarin je kan gaan ascenden. Hè? Ja, Opstijgen. precies. Maar je kunt er Maar ook je jezelf in verliezen. je mag jezelf niet verliezen. Je moet Nee. wel... Je benen kunnen kilometers lang worden. Want die blijven gewoon aan de grond genageld. Je moet niet loslaten. Je moet wel verbinding houden, zodat jouw wortels die in de aarde zijn. Ik loop 90% op mijn blote voeten. Alleen als ik op de motor stap, hè, en als ik de straat op moet waar het straatvuil is, dan trek ik iets aan mijn voeten. Precies. Hè, en autorijden, maar voor de rest loop ik op mijn blote voeten. Maar ik voel ook niet meer het verschil. Zoals iemand die bijvoorbeeld uit de stad komt en die nooit blote voeten heeft gedaan en die komt hier.
En die gaat een week op zijn blote voeten lopen. En die zegt, wauw, wat voel ik me goed. Ja, dat merk ik niet meer. Ik voel me Snap je? altijd goed. Het is voor me altijd goed. Dus ik Ja. krijg... Maar dat is wel... Je zit op een bepaalde high, maar die wordt normaal. Ja. Jij stijgt zelf tot die high. Dus je hebt daarna weer een nieuwe uitdaging nodig. Ja. Dat is wel die valkuil die ieder mens heeft. De shamaan die de hoogste levels bereikt, zal altijd nog eentje hoger willen. Ja. Maar dat is ook Omdat precies wat je zegt, die valkuil van, ja, waar ga je dan in, waar ga je naartoe? En wat doet En die ga je mensen daar met je? uiteindelijk risico's voor nemen? Hè? En op een zijde draadje lopen, balanceren. Want hoe hoger je komt, hoe moeilijker het wordt. En op een gegeven moment donder je naar beneden. Ja. En dan kan je overnieuw beginnen. Precies. Nou, ik zou je zeggen, over gronden gesproken. Ik ben helemaal niet zo'n boeren-Nederlandse jongen. Want ik heb Duitse roots en half Nederlands en een beetje Italiaans. Maar ik heb klompen gekocht vorig jaar. Houten En ik heb klompen. ze een beetje, ja, ik moet ze niet laten zien, want anders gaat NASA zeggen: maak je de volgende keer ook een foto voor ons. Maar ik loop dus in mijn vrije tijd lekkere klompen rond. Ik Ja, gebruik geen deodorant, doe ik niet meer. nee, Ik heb geen zooi meer in mijn lichaam. Met nee. andere woorden, ik doe mijn eigen deodorant maken met kokosnoot en met baking soda, tandpasta, Klopt, allemaal ik dus doe precies fluoride. hetzelfde. Maar ook je tandpasta ermee, hè? Ja. En onder je armen. Yes, en ik stink niet meer. En het grappige is, een tijdje geleden, als ik een t-shirt aan had, één dag, net zoals weer zoals nu, een beetje broeierig, zegt 22 graden. Ik meurde gewoon naar zweet. Maar mijn t-shirt moest ik ook gewoon wassen. Ik kan nu gewoon een t-shirt een hele week aanhouden en je ruikt gewoon niks. Ja, oké, weet je, ik bedoel, iedereen transpireert. Maar dat is geen penetrante vieze geur. Het is gewoon mijn lichaamsgeur. Ja. Zeep. Ik gebruik alleen maar uitsluitend Aleppo zeep. Die is gemaakt van olijfolie en amandelolie. Heb ik ook. En no shit on my fucking body. En ik zou je zeggen, het komt die weer, hè? Leuk, hè? Ja, Je lekker zou man. eigenlijk nog een filter op je douche moeten zetten. En dat moet ik ook doen, maar die kost 1200 euro. Nou, ik heb wel een Berkeley filtersysteem. Ik heb nog niet de fluoride filters, die wil ik wel nog aan gaan schaffen. Maar mijn water doe ik dus zuiveren met Berkeley. Er worden alle zware metalen in medische rotzooi wordt eruit gehaald. Ja. Dit water, dit is echt letterlijk en figuurlijk goud. En ik doe het alleen maar in mijn kop of vessel. Ik praat ook altijd tegen mijn water. Hè. Ik hou van je. Je maakt me sterk. Je maakt me... Dit is er ook eentje van de binnenkant. Yes. En echt, dames en heren, als je dit water proeft, dit is echt een andere dimensie. Dit is echt something you need. Is. En het mooiste is van die Berkeley, ik kan gewoon bij wijze van spreken naar een beek toe lopen, want ik heb geen apparatuur nodig. Het zijn twee ketels met die filters. Ik doe er het water in, het filtert het, ik kan het gewoon zo drinken. Ja. En dat is wel belangrijk, want wij bestaan uit 60-70% uit water. Nou, de meningen zijn daarover verschillend. Maar als wij niet goede stoffen tot ons brengen, shit in, shit out. Ik bedoel, net als bij een computer. En het is hetzelfde met eten. Hè? We hadden net al een beetje gesproken over zout, mineralen, maar ook goede vetten. Ze zeggen allemaal, oh, dan krijg je cholesterol en dergelijke. Bullshit, pak geen plantaardige olie, maar echte olie, olijfolie, kokosolie. Ja. Dat soort dingen. En ik heb gisteren 2 biefstukjes gehad, kogelbiefstukjes. Ik heb nog niks gegeten vandaag. Ik ben er niet ik bedoel, het is 3:30, maar hey, do I look like shit? Nope. Ik woog eerst bijna 100 kilo, kun je nou ook niet meer zeggen. Zo. Hoe lang Ja. ben je? Alsjeblieft. Hoe lang ben je? Ik ben 1,85. Oh ja, oké. Ik ben 1,82 geloof ik. Kijk, Zoiets. ik ben 51 winters jong. En in 2018 was voor de derde keer dat ik dus een ontstoken en geperforeerde darm had. En het was eigenlijk 3 keer gewoon klaar. Ik heb 2 keer zeg maar mezelf zien liggen. En toen was het van, yeah, what you gonna do, dog? What you gonna do, dog? You gonna die? Or you gonna change? Toen heb ik dus een beetje hetzelfde wat jij hebt gedaan. Ook 2 jaar geschreven aan een cursus voor mezelf. Van hoe ga ik nu mijn seks, drugs en rock'n'roll inruilen voor een gebalanceerder seks, drugs en rock'n'roll en een gezonder leven. Ja. En dat heb ik alleen maar kunnen doen door naar mezelf in te keren en mezelf voor te stellen. En oké, dit soort dingen wil ik graag gaan doen. Ik heb een cursus uitgeschreven. Ik help nu ook mensen online. Ik begeleid mensen op zakelijk gebied en persoonlijk coaching. Hoe gaat dat nu? Alsjeblieft? Loopt het een beetje? Het begint. Ik moet ook heel eerlijkheidshalve zeggen dat ik
het geld niet meer had wat ik eerst wel had, waar ik eigenlijk zeg maar de advertising voor zou doen. Dus ik moet nou alles hebben van organisch. Ik ben 5 maanden geleden begonnen met podcasten, vooral Engelstalige podcasts. Ja, dat is fucking booming. Ik doe nou 2, 3 podcasts per week. Ik zet ze ook op YouTube, op Spotify, Apple Music, noem maar op. En daar merk ik gewoon dat daar een hele grote vraag is naar de manier waarop ik op doe podcasten, de gasten die ik heb als podcaster. Maar verdien je daar dan geld op? Nee, nog niet. Nee. Nee, Maar het toch? gaat me nog niet om het geld. Het gaat me echt gewoon tot ik mijn creativiteit kwijt kan. En tot ik mensen kan helpen met de verhalen die ik ofwel Ja, beluister, ofwel die ik zelf heb. ja, Het is tuurlijk. uiteindelijk wel de bedoeling om natuurlijk iets meer advertising te gaan doen. Om ook mijn cursus aan de man te brengen. En dat Ja, ga ik volgende weet week. je jij moet uiteindelijk ook, het moet wel rendabel zijn wat je doet. Ja, Als ja, je daar zoveel probeer ik tijd nu gaat nog. investeren in iets wat je vrijwillig weggeeft, zeg maar, of er niks voor vangt, dat levert niks op. Op een gegeven moment ga je toch een keuze ergens moeten maken, weet je. De waarde van je tijd ga je zien. Dus jij verdient het ook om uiteindelijk in een verdienmodel te zitten, Mhm, zodat je jezelf daarmee kan onderhouden met het helpen van andere mensen. Ik ben ook niet op geld uit. Ik ben op middelen uit om andere mensen weer te helpen. Maar daar precies. heb ik geld voor nodig, dus ik moet wel geld vragen voor mijn tijd. Ja. En wat ik er nou mee doe in die tijd, maakt niet zoveel uit. Het gaat gewoon, mijn tijd is kostbaar. Hmm. Want als ik er voor een baas voor moet werken, ja, dan vang je maar een paar eurotjes per uur, weet je. En Ja. de tijd die ik zelf dan nog over heb om andere mensen te helpen, die is wel, die is wel heel kostbaar, weet je. Hmm. Ik moet wel, anders kan ik het niet continueren. Hè? Ik wil iets Precies. groot neerzetten en ik stop het alleen maar terug in het project. En dat project dient de mens. Hmm. Dus jij zal zo meteen ook moeten kijken naar een format om toch geld binnen te halen. En je moet je er niet voor schamen om geld te willen verdienen. Nee, Kijk, maar dat is ook iets hè? waar ik nu. Daar Sorry, zit, maar er zit wel een soort van dogma op dat mensen zeggen, ik hoor bijvoorbeeld over de Silent Warriors, dat mensen zeggen, joh, je zit lekker geld mee te verdienen. Dat is voor een project. Ja, Niemand zit daar om geld rijk te worden over de rug van een ander. nee. Nee. Dat wordt in een project gestoken, weet je, zodat er nog meer mensen bij kunnen. Nog meer mensen, dat het doel behaald wordt. Hmm. Heb je Nou, wel een beetje geld voor nodig. het grappige is wat je net zegt. Ik heb 25 jaar internationale sales gezeten voor diverse multinationals als account manager. En ik weet precies hoe het trucje gaat, zeg maar, de verkoop en producten, noem het maar op. Ja, Alleen, ik heb ook, door middel van hoe ik ben opgegroeid en hoe ik op een gegeven moment in het leven stond, een compleet verkeerde relatie opgebouwd met geld. Ik keek ik ook. negatief tegen geld aan. Ja, En als heb ik ik het ook. had, ging het ook wel lopen. En ik heb nooit geen dikke ouders gehad of zo. Heeft me nooit geïnteresseerd. Maar er was wel altijd Ja, die trigger van, oh, dat wil ik ook, dat wil ik ook. Nu heb ik ja, zoiets van, hey, let it loose. En in één keer begint het nog heel langs te. Dit is net een kraan die je opendraait, weet je wel. Je moet op een gegeven moment wat dingetjes gaan vervangen om het water lekker te laten lopen. En dan ga je op een gegeven moment denken, oké, er zit een beetje te weinig waterdruk op. Hoe ga ik dat, weet je, waar zit dat knelpunt binnen mij? Want de hele wereld zegt, oh, wil jij geld verdienen? Als het stel over geld gaat, want ik vind het mooi wat je zegt over middelen. Mooi verhaal. Ik heb laatst ook een keer gezegd in een Engelse podcast. Ik was met een maatje van mij onderweg naar Zwitserland. In zijn auto, hij reed. En we hadden het over rijkdom. En ik zeg, nou joh, ik voel me echt koning te rijk. Ik ben echt rijk. Nou jongen, hij moest bijna de auto langs de kant zetten, want hij kwam niet meer bij. Hij zei, je hebt helemaal niks. Je vraagt mij nog voor geld en dit en de zus en zo. Dus ik kwartiertje even mijn bakken schouwen. We zijn op een gegeven een paar kilometer verder. Ik zeg tegen hem, zou ik misschien volgende week dinsdag je auto kunnen lenen? En dan heb je hem s'avonds gewoon weer terug, want ik moest even wat wegbrengen. Hij zegt, nou sterker nog, ik heb dinsdag de auto niet nodig, maar je hoeft het pas donderdag terug te brengen. Dus ja, kom maar een keertje langs. Ja, helemaal prima. Dus we gaan een paar kilometer verder. Ik zeg, heb je in de gaten hoe rijk dat ik ben? Ik heb geen auto, ik heb hem wel ter beschikking. Ik heb een keertje 50 euro nodig en ik krijg het van jou. Ik zeg, dat zijn vrienden, dat is rijkdom. Dat is echt de rijkdom. Ik heb altijd eten op mijn tafel. Ik weet af en toe niet hoe het eraan komt.
Maar dan belt iemand op van, hé joh Rob, kom je even langs, even een biertje drinken of wat dan ook. Of we hebben Ja. wat over. Dat is rijkdom. En allemaal die Moneto. Je kunt wel heel veel dingen mee, laat het dan even zijn. Maar het is een ruilmiddel om. Maar als jij kennis geeft, dan kun jij onderdak verkrijgen. Kun je voedsel verkrijgen. Kun je geld verkrijgen. Bitcoins. Weet je, mensen staren zich voor, en ik ook zelf, staren zich blind op iets wat er eigenlijk niet is. Het is bedrukt papier. Als ik met Ja. mijn 100 euro hier kom, dan zeg ik, oh, 100 euro. Ga ik naar India? Ja, we hebben helemaal niks aan dat spul. Dus het is de perceptie van jezelf. En ik heb die relatie heb ik moeten lijmen de laatste jaar, toen ik met mijn eigen zaak ben bezig gegaan. Wat is mijn perceptie en wat is mijn knelpunt binnen de relatie van ook van mijn ouders met geld? Wat is die relatie? Wat is met mijn voorouders met geld? Hoe zat dat? En Ja. allemaal die dingen moeten lijmen om nu erbij uit te komen. Oké, ik heb een mooi iets wat ik kan meegeven naar mensen om ze zeg maar de goede stap in de goede richting te doen, wat ze zelf moeten doen. Ik kan alleen maar advies geven. En advies geven, dat is hartstikke leuk, maar met advies kun je doen en laten wat je wil. Het is niet zo, jij moet dit, dat gaat niet werken. Maar uiteindelijk ontwikkel je steeds meer in of het nou spiritueel is, emotioneel, fysiek, mentaal. Allemaal die kleine aspecten van, oh, hé, hier moet ik even terugkijken. Nou ga ik die stap omhoog. Stapjes. Tot die volgende stap, tot die volgende dimensie. Dus ja, daar word ik heel even delen, Jaguar. Oh man, maar echt goed jou te zien, want op een of andere manier hadden wij, ik weet niet, een van ons twee heeft op een gegeven moment elkaar gesproken via TikTok. En vervolgens gingen er wat berichtjes over en weer. En ik had gelijk een bepaalde zielsverbandheid, een bepaalde energetische klik met dat mooie mens wat daar aan de andere kant zit. Likewise. En daarom, weet je, als je resoneert, dan is het heel makkelijk. Dan staat er namelijk niks in de weg. Dan voel je dat er een open, eerlijke lijn is. Weet je? En het is, je weet wat het doel is. Het is broeders bij elkaar. Je bent sterker met elkaar. Ja. Daar hebben we het net ook over gehad, weet je. En ik ben weggegaan uit Nederland. En ik ben hier alleen. En ik voelde me wel een tijdje, nou, ik voelde me niet eenzaam. Maar op een gegeven moment, na een tijdje, dat ik bezig ben met het schrijven van mijn hele plan, ook met de opleiding, Reclaim Your Manhood, ik miste sparringspartners. Mm-hmm. Ik miste mijn broeders, mijn vrienden. Kijk, als we praten, dan komt er van alles uit. Maar als ik alleen ben, kan ik soms ook dichtslaan. Dan heb ik geen gedachten. Maar dan kan ik niet creëren. Terwijl als ik in gesprek ben met een broeder, dan komt alle creatie eruit. En dat miste ik dus, weet je. Dus ik ben gewoon gaan kijken op TikTok van wie doet dit nog meer? Met wie resoneer ik goed, weet je wel? Mm-hmm. Ja, maar zeg het. Vertel. Wil deze mee naar de jungle? Wauw. Wauw. Ik ben met Rob in de podcast, hè? Ja. Wauw. Wat leuk. Ik kijk je stralen. Ja, jongen. We zijn aan het manifesteren, jongen. Het is niet normaal. De energie is echt hoog. Deze man die wil mee naar de jungle, die heeft gewoon 7 Dakars gereden. Die is door Ja, hij is MacGyver. Hij is door Zuid-Amerika, Argentinië, Rally Dakar heeft hij gereden. Wauw. In een grote... Ja, met die kolonelbroeders. Ja. Ja, in zo'n buggy, in vrachtwagens, weet ik wat allemaal. Dus dit is gewoon echt een strijder. En die wil dus ook gewoon mee naar de jungle. Luister, ik ga een elitegroep mannen bij elkaar zetten. Een mannengroep. En als er een vrouwengroep kan ontstaan, gaan die ook mee. En dan gaat zij ook mee. Dan gaat de hele club gewoon. Dus ik maak twee. Hè? Dus jij neemt die vrouwen mee. En dan maken we een vrouwen- en een mannengroep. En dan ontmoeten we elkaar daar samen. We zijn er met z'n allen. Maar de groepen zijn gescheiden. Maar we zijn er wel allemaal. Het is wel een dualiteit. Die komen ook weer bij elkaar. Uiteindelijk brengen ze het ook bij elkaar. Om te zeggen van wat heb jij ervaren als vrouw en wij ervaren als man. En dan gaan we weer delen. Dan komen we weer tot elkaar, weet je. Want dat is dus wat we willen. We willen dat die verdeling die er gaande is op dit moment via onze psyche. Lees het boek Outwitting the Devil.
lees dat. Mensen, lees het boek Outwitting Outwitting the the Devil. Devil? Ja, en anders kijk het audioboek, luister Outwitting the Devil van Napoleon Hill. Die staat op YouTube. Ah, Wij willen die verdeling, mensen bewust maken van de verdeling die er heerst in ons eigen mind. Die daarna de man en vrouw en de vriendschappen verdeelt, waar ik het net over heb gehad met die groepen mensen met de ayahuasca. Dat duiveltje en het engeltje op onze schouders, die laten ons verdelen. Ik denk soms wel eens bij mensen, wat reageer je toch verdeeld? mhm. Waarom verdeel je je van dit geheel? En dat willen we de mensen bewust van maken en laten inzien en weer zichzelf helen, zodat ze ook weer heel kunnen worden met hun partner. Hoeveel relaties vallen er wel niet uit elkaar door wat er nu gebeurt in de wereld? Oh, En we willen dat weghalen, zodat man en vrouw weer bij elkaar komt. Dat is de hoofdreden, dat gezinnen weer sterk staan. Dat de man in zijn kracht komt, dat hij de provider weer is. ja, want de masculiniteit die een man vroeger had, 20 jaar geleden, volgens mij is dat zo naar een dieptepunt, maar alles wat Ja. er tegenwoordig gaande is. Het is zelfs zo dat, ik heb vooral in een sales gezeten, volgens mij was de handdruk van een man, zeg even op een schaal van 100, zeg maar 85% als je in een zakelijk gesprek ging. Nu is dat 55%. En de vrouwen die zeg maar tussen de 40 en de 50% zaten vroeger met een handdruk, die geven nu 70 tot 80% aan een percentage met betrekking de handdruk. Dus er is een dualiteit gaande, ook tussen de seksen. Als je 20 jaar geleden keek, de meeste vrouwen werkten gewoon in het huishouden thuis voor de kinderen, waren voor de kinderen daar. Tegenwoordig hebben ze het gezin uit elkaar getrokken met het systeem. Om de vrouwen ook een stukje emancipatie te laten zien, lekker samen te gaan werken. Maar wie kan er tegenwoordig nog 1 keer op vakantie met een gezinnetje? Bijna niet te doen. Als ik kijk wat ik vroeger verdiende in guldens en mijn loon in euro's nou om ga rekenen, ja, mag niet. Maar ja, hey, Generation X, hè, zo fuck it. Ik ga wel omrekenen. Dan denk ik bij mezelf, wacht eens even. Ik verdien bijna 3 keer zoveel, als het niet 4 keer zoveel is, als in de gulden tijd. Maar ik kan eigenlijk ja, 40 tot 50% minder daarmee doen. Dus de inflatie en allemaal dat geneuzel wat bezig is. Het positieve daar vind ik, toch het kan zien. Kijk, als je in die hypnose zit, wat je net zei. Als je op een gegeven moment niet bewust van bent dat je reclaim your manhood. Van, hey, fuck it man, ik ben een man. Ja, wat betekent dat dan? Hè? Wat betekent dat niet, man? Zit jij achter ieder vrouwtje wat er zit, of zit je te geilen, of porno, drain off your soul, drugs, alcohol, allemaal dingetjes die negatief zijn. En ik bedoel, ik vind het nog steeds leuk om een keer lekker tripje te pakken, of een biertje, of wat dan ook. Maar de manier waarop, met het bewustzijn van wat ik tegenwoordig heb, verlies je er niet in. precies. Dat is het hele ding. Zodra je erin verliest, God. en dat kan in elk ding, hè? Dat kan in elk ding. Je kan jezelf in het meest positieve verliezen, waardoor je alsnog verloren raakt. Je kan ook jezelf verliezen in de liefde. Oh ja. Hè? Dat je dus die ander beschouwt als jou. Die andere geeft jou de reactie van dopamine in je lijf, waar jij verslaafd aan wordt. Hmm. En als die andere dat niet meer aan voldoet, dan is die relatie opeens niet goed meer. Zo gaan de relaties uit elkaar. Ja, nou, ik heb een Omdat ze perfecte eigenlijk relatie. gaan op die dopamine kick die je krijgt van een persoon of van een vrouw. Ja. Als je dat opmaakt, als jij de hele dag in die vrouw duikt, op een gegeven moment na 3 maanden denk je bij jezelf van, alweer, zodra je daar komt, dan weet je al dat jouw dopamine levels niet meer dat geven, die boost geven van die persoon. Ja, ja. Daarom zijn En de als je meeste dat, mensen... en als je dat nou eens doseert, als je nou eens gewoon 1 keer per week of 2 keer per week heel goed de liefde bedrijft met elkaar, dan is dat ook voldoende. Dan hoef je dat niet elke dag na te jagen of 2 keer per dag. Dat je jezelf op je borst slaat van, hé man, ja, hoe vaak doe jij per week op je werk met je collega's? Ja, 5, 6 keer. En die andere die doet het misschien 1 keer per maand en die is ook tevreden. Maar die houdt het wel langer uit. Die is wel 50 jaar getrouwd op een gegeven moment. Omdat die 1 keer per week of 1 keer per maand dat doseert. Je lichaam kan maar een bepaalde hoeveelheid aan. En me-time. En me-time, zeker. Me-time. Hoeveel mannen? Het mooiste wat ik kan zeggen tegen mijn vrouw of tegen mijn vriendin, en dat is wat ze zegt, terug zegt. Hey, zullen we vanavond afspreken? Oh nee, vandaag alsjeblieft niet. Oké, prima. Of hey, goedemorgen. Niet moeilijk doen. Niet moeilijk doen. Hey, ik heb Rob of Lizzie, ik heb even
weet je wat, fuck off. Ja, fuck you too. Tot morgen. Hey, goud. Als jij zo kunt deinen met elkaar op Ja, dezelfde frequentie, joh, dat is gewoon voor het eeuwige bestemd. Maar als je kijkt tegenwoordig, hè, je hebt dus inderdaad die endorfines en allemaal die dopamines die je creëert met, een vrouwtje op de kermis gezien en ermee naar bed geweest. En daarna stomt het weer af, dan moet je weer een nieuwe dopamine kick hebben. En dan hebben ze vervolgens iemand gevonden waar ze van denken, dat is degene. Ze kennen nog helemaal niks. Ze weten niet of ze patat leuk vindt of pizza, welke films, hoe ze doucht, wat weet ik voor wat. Dan gaan ze samen wonen. En op een gegeven moment komen ze erachter van, wacht, is dit het? Ja, wacht even. Je kent de persoon helemaal niet. Je kent jezelf nog niet eens. nee. Je kunt dus een relatie aangaan met iemand anders als je jezelf tot het bot kent van, oh wacht eens even. Hier ga ik slecht op. Hier ga ik goed op. Hier kan ik zeggen fuck you. Hier kan ik zeggen I love you. Als ik dat kan zeggen tegen mezelf, kan ik het ook geven aan anderen. Ja, je moet eerst een goede relatieband en vertrouwen met jezelf hebben. Wil je dat ook kunnen uitstralen en iemand anders aantrekken? Want je trekt daadwerkelijk dezelfde frequentie aan. Hè? Ja. En als jij nog in oude frequenties zit, als je altijd al doet wat je altijd al deed, krijg je wat je Hetzelfde altijd al resultaat. kreeg. Snap je? Ja, man. En als je daar, die samsara, die moet je doorbreken. Je moet zien, je moet zelfreflectie doen. Je moet zien waarom je telkens diezelfde resultaten hebt. Weer zo'n partner waar ik eindig in een ruzie. Door wat komt dat? Ja, er zijn altijd die partners, maar kijk eens naar jezelf. Precies. Ja, er zijn een vrouw die zegt, ik trek altijd mannen aan die me slaan. Ja, exact. Kijk even in de spiegel. Wat doe je met jezelf? Ja. Je vraagt iemand, je nodigt ze uit. You beat yourself up. Dat doe je dus, letterlijk. Het is echt fascinerend hoor. Want het zit eigenlijk zo ontiegelijk simpel in elkaar. Alleen iedereen is door allemaal die ruis waar ik het net over had, echt de kern naar zichzelf verloren. Of Ja. velen. Hè? Niet iedereen, niet iedereen. Er zijn ook heel veel mensen die niet meer te redden zijn, bij wijze van spreken. Maar gelukkig is er wel nog Gros wel. Gros weet niet wat te doen. Ja, dat is echt nog wel hoop. En dat is ook wel mooi, ik vind het heel mooi dat wij, ondanks dat we weten dat er, of het nou demonen zijn, of het donkere, of de dingen die zich spelen in deze wereld. We kunnen gewoon een gesprek hebben, a mano a mano, over de mooie dingen, over de positieve dingen. Want dat is iets wat je wilt voeden. Dat is iets wat je terug wil krijgen in jouw eigen leven. Negativiteit hebben we lang losgelaten. Joh. Dat gefrustreerd mannetje met, weet je, 3 keer in de week deed ik trainen. Ook judo, thai-box heb ik ook gedaan. En op een gegeven moment, ja, waar doe ik dat voor? Op een gegeven moment ben ik andere dingen gaan doen met een andere andere mindset. Want daar begint het gewoon bij. Hè? Als ik 's morgens wakker word, ik hoor hier de vogeltjes fluiten. Ik ben gewoon een blij kind. Ik vind het ik bedoel, andere mensen zeggen, ja, prima. Als jij vindt, ik loop ook nog op klompen rond in een rok bij wijze van spreken. Hey, I don't give a fuck. I'm feeling fine. Straks iets wat ik ben aan het ontwikkelen. Dat is ook iets wat binnenkort een keer op de markt komt als het een beetje mee zit. Maar daar kan ik niet te veel Wat over komt op zeggen. de markt? Dat wordt heel gaaf. Sorry? Wat komt er op de markt? Ik ben bezig met, ja, ik ga het er gewoon uitgooien, fuck it. Ik ben bezig met het ontwikkelen van een mannenrok. En dan niet zo'n sissy-jurkje of zo, dat niet. Maar je hebt zelfs Indische... Gladiator variant. Ja, nou, zo in die trant. Dus je hebt zeg maar Kilt? de kilt. Je hebt zeg maar de sarong. Hè? Dus Indonesië hebben heel veel mannen een Sarong, sarong ja. aan. Het heeft Nee, heel veel... sarong. Niet sarong, Sarong. sarong. Ah, De kijk. klemtoon moet je op die A leggen. Op die A moet je hem leggen. Op die Ja, A moet je... Sarong. ja. En het heeft heel veel Ik loop echt in de gezondheidsvoordelen. zomer loop ik heel vaak in een sarong. Nou ja, goed. Alleen dat. Ik bedoel... oh, wacht. Nou, dit kun je zien. Weet ik niet. Ja, ja, ja. Maar ik ben hem dus iets anders aan het ontwikkelen, zodat hij wat makkelijker draagbaar is. En ik ga morgen of overmorgen ik stof uit. Linnen, hè? Doe het van linnen. Ja, linnen. En ik ben Dat nou is de bezig juiste met frequentie, hè? hennep. Ik ben bezig met Ja. hennep. Hennep, Juiste linnen of wol. frequenties. Ja. En, Als het maar niet jeukt. ja, precies. Nou, dit hier dit is wel grappig, want
Ik heb een wollen gemaakt, ik heb een linnen gemaakt. Maar dan moet ik opletten met mijn klompen, met aarde. Dat ik bijvoorbeeld geen wollen bovenkledij draag. Wol en linnen. Nee, dus de combinatie gaat niet. Precies. Dus, maar ik ben er ergens mee bezig. En toen kwam ik op een gegeven moment bij iemand en ik had deze aan. En zei hij, hey, dat is een rok. Ik zei, nee, dit is geen rok. Dit is gewoon een dekbed. Maar ik ben er wel mee bezig en het wordt echt super gaaf. En Nice, ben benieuwd. ja, ik eigenlijk ook wel. Maar een maatje van mij die doet murals en graffiti. En een van zijn werken is vereeuwigd op doek. En er komt een kleine knipoog naar hem toe. En een kleine knipoog naar de kilt. En een kleine knipoog naar een beetje punk, een beetje gothic. En ja, dus dat doe ik ook nog. Want ik moet gewoon bezig blijven met creativiteit eruit te spugen. Want ik heb me veel te lang binnengehouden van... Oh, vind ik leuk om gitaar te spelen of zo. Maar ik moet het gewoon... ik moet anderen ervan kunnen laten genieten. Dan krijg ik er veel meer waardering voor. En het is allemaal in ons leven, wat toen ik accountmanager was, ontbrak aan waardering. Maakte me niet uit dat ik er wat geld mee verdiende. Maar gewoon weet je wel van, goh, lekker bezig. Het zat er niet in. Ja, dat is inherentje loon, weet je wel. En op een gegeven moment ga je jezelf erin verliezen. Wat ben ik nou aan het doen? Ben ik nou de hele tijd een acteur aan het spelen die met een pakje aan een beetje stomme praat verkoopt voor iemand anders? Geef me een kwast en overal, ik ben een schilder. Maar dat ben ik niet. Weet je, En mijn je naam doet. is Rob, maar die ik ben, is een mooi energietje die kei creatief is. Dat moet ik gewoon eruit pleuren. Op het moment dat ik een podcast ben, dat ik met jou in gesprek ben of met andere mensen in gesprek ben, ik kan mijn ei kwijt, jij kunt jij ei kwijt, we hebben een mooie conversatie. That's it, man. Ik bedoel, ik heb nou daar weer energie voor 10. Ik heb Ja, sinds gisteren niet meer gegeten. Ik ga gewoon helemaal door, weet je wel. En dan ADHD, ben ik wel gediagnosticeerd, Ritalin vroeger gehad. Allemaal, weet je, geen suiker, word gewoon niet getriggerd. En die creativiteit die onderdrukt werd door middel van die medicijnen, heb ik ook gezegd van, wil ik niet meer hebben. Laat mij maar gewoon lekker creatief zijn. Dan ga ik schilderen, dan ga ik muziek maken, dan ga ik dit doen, dan ga ik dat doen. ja, That's me. Ik bedoel, ja, mooi man. top jongen. Ja, zeker. Lekker genieten van jezelf. Ja, ja. En als je kunt genieten van jezelf, en dat straal je ook uit. Dat weet je. Als je vroeger, toen we naar feestjes gingen, dan zag je als er bepaalde mannen of vrouwen binnenkwamen, die hadden zo'n aura over zich heen van wow. Maar wat was dat? Dat was gewoon, ze waren, en ik heb het niet over arrogantie, maar ze waren zelfverzekerd van, ja, nou, ik ben zoals ik ben. Weet je, ik hoef er niet omheen te draaien. Nou, this is me. En dat is 10 keer mooier dan ik zal me eens even voordoen als iemand anders. Weet je wel, Ja, dat kan zijn een andere kleding, dezelfde kleding dan modern of wat dan ook, of een lekker geurtje. Op een gegeven moment prik je daar doorheen van, oh ja, dat is inderdaad dat Versace modegeurtje of Hugo Boss of wat dan ook. Maar als je op een gegeven moment echte mensen tegenkomt, ja, dan krijg je die klik, weet je wel. Net zoals tot wij met elkaar in gesprek gingen voor de eerste keer. Van, ja man, er zijn er gewoon nog echte silent warriors en ja, peaceful ja, ja. warriors op deze Ja, planeet. ja, En maar dat ik ben is, blij dat Generation X gewoon lekker wakker is, weet je. Laat ik hem even oh zo ja. noemen. Lekker bewust. Wij zijn de generatie die nog niet... wij zijn opgegroeid met beginnende technologie. Dat was nog allemaal pingpong. Weet je, heel simpel. En Frogger, weet je, met de kikker heen en weer. Ja. Snelweg opensteken. Pac-Man, dat was op Ja, modern. ja, Pac-Man. Pac-Man en dat soort dingetjes. En vroeger fantaseerden wij natuurlijk over wat we nu doen. Met de camera bellen. Daar fantaseerden we over. Wij hadden Michael Knight met Knight Rider met zijn horloge. Kid, kom hier met... Ja. Ja, weet je, daar groeiden wij mee op. Maar wij hebben zeg maar technologie zien ontwikkelen. En wij hebben dat bij kunnen houden. Wij zijn meegegroeid met de ontwikkeling van technologie. Onze oudersgeneratie, de babyboomers, die hebben zeg maar, die hebben het niet van dichtbij gezien hoe het ontwikkelde wat wij als tieners gezien hebben. Hmm. Ja, en die zijn nu zeg maar allemaal rond de 70. Onze oudersgeneratie zijn in de Ja. 70. Ja. Hoeveel van die mensen is gebleken dat ze toch in de angst zijn geschoten
door wat er gebeurd is met COVID. Hmm. Terwijl de Generation X, wij, er vol tegenin gingen. Ja. Ja? Maar wij zijn wel de sleutel voor de nieuwe generatie. Dat wij hun behoeden. Ja, wij moeten ze beschermen. Omdat wij het wel kunnen zien. Mijn vader gaat niet meer een TikTok opstarten om zijn woord te verkondigen. Nee, precies. Hoe wakker die ook is. En die heeft helemaal geen zin om daarover te praten. Dat snap ik. Ja. Hij en ik weten allebei wat er aan de hand is, maar we spreken er niet over. Niet dat we er niet over praten, we weten het, we hoeven er niet over te praten. Mhm. Ik spendeer quality time met mijn vader als hij er is. Ik geniet van zijn presence. En hij van mij. Zonder dat, en hij weet dat als hij er niet is, dat ik die strijd voortzet. Dat weet hij. Daar hoeven we niet eens uit te spreken. Ja. Weet je, en mijn broertje heeft 2 kinderen. Ik heb ze niet. Dus ik heb ook een nieuwe generatie. Dat is dan ook mijn bloed natuurlijk, maar van mijn broertje. Die ik nu ga behoeden. Die ik via mijn content langzaam, heel subtiel opvoed. Daarom praat ik heel subtiel over bepaalde onderwerpen. Omdat ik weet dat mijn neefje van 12 ook meekijkt. Ah. En ik wil niet mijn eigen glazen ingooien. Door heel hard over allerlei conspiracy zaken te praten. Wat er niet toe doet. Hmm. Dat mogen andere mensen doen. Ja, precies. Ik hoef niet allerlei leugens te ontrafelen voor het publiek. Ga zelf onderzoeken. Dat heb ik ook 15 jaar gedaan. Ik kan je wel vertellen hoe je daar doorheen moet navigeren. Mhm. En waar je voor moet oppassen. En waar je niet mee in zee moet gaan. Dat kan ik je wel vertellen. Want dat is uiteindelijk de belangrijkste les die we eruit geleerd hebben. Dat jij ziet wie je wel en niet kan vertrouwen op het internet. De controlled opposition is een heel hot topic op dit moment. Ja. Dat kan ik je allemaal vertellen. Zodat jij die fouten niet hoeft te maken die ik wel heb gemaakt. Ik wil je Dank ervoor daarvoor. behoeden. Jij hebt geen tijd meer om te verliezen. Om allemaal te gaan onderzoeken wat wel en niet goed is. Nee. Luister naar mij. En loop die bepaalde richting op als je me vertrouwt. Als je niet je tijd wil verliezen. Ik begeleid nu een jongen van 16 jaar. Die jongen die is mijn potje wijs. Die vertelt mij dingen die ik al lang weet. Maar ik denk bij mezelf van wauw. Je bent 16. Je praat zo. Ik kan volwassen gesprekken met die jongen van 16 voeren. Niet normaal. En ik ben echt trots op hem, weet je. En nu begeleid ik hem heel rustig van... Ga maar dit en dat doen. Want je praat wel alsof je net zo oud bent als ik. Maar je mist wel gewoon... Ik ben wel 3 keer zo oud als jij. Ja, dat precies. niet. De ervaringen die ik jou vertel, ik kan je de lessen meegeven. Maar je zal zelf met die lessen de nodige ervaringen gaan ervaren. Situaties waarin jij nu wijsheid hebt om bepaalde keuzes te maken. Om niet de fouten te maken die ik moest leren door een fout te maken. Precies. Ik had niemand. Niemand vertelde mij van, jongen, je moet niet aan je pik trekken. Er werd gewoon gezegd van, hier heb je een boekje. Ga maar doen. Ja, precies. Ja, maar die jongen van 16, die zegt tegen mij van, ik ben al 2 weken in geheel onthouding. Dat ik denk, wauw. Wow. Daar hoorde ik niet, dat wist ik niet hoor, toen ik 16 was. Wij gingen vol gas. Joh, ik heb de dingen half eraf getrokken voordat ik 18 Tot de was. vellen erbij aanhingen, snap je? Ja. Ja, maar die jongen is 16, hè, die is daar nu al bewust van. Dus daar ben ik echt trots op hem, weet je wel. Hij had mijn zoon kunnen zijn. Weet je? En hij klopt bij mij aan. En hij zegt tegen mij van, waarom vraag je geld voor wat je doet? Ik zeg, nou luister. Energie en tijd, weet je wel, kost geld. Maar hij zegt, ik kan dat helemaal niet betalen. Ik zeg, weet je, fuck it. Ik zeg, ik wil helemaal jouw geld niet. Ik ben 16. Ik zeg, maar je moet wel dit aan mij beloven, aan jezelf beloven. Dat je voor de komende tijd mijn advies opvolgt en dat je naar me luistert. Ja? En alles wat ik in jou stop, dat gaat misschien terugkomen in iets anders. Jij gaat daar andere mensen mee helpen en jezelf. En alles wat komt via andere wegen naar mij terug. Mhm. Dus waar ik in investeer, hoef ik niet iets van terug. Ik investeer niet om iets terug te krijgen. Dat is een automatisch proces, dat gaat sowieso gebeuren. Snap je? Daar zit ik niet op te wachten. Het gebeurt. En doordat ik in hem ben gaan investeren afgelopen maand, krijg ik nu opeens van allemaal dingen om mij heen die naar mij toe komen. Wat wel de oplossing voor mij is, waar ik al die hele tijd op zit te wachten. Maar ik moest kennelijk nog een paar dingen doen. Weet je? En dat loopt nu. En zo moet jij telkens jouw kwartjes in die machine gooien.
zodat het gaat werken. Hè, de collectieve strijdersgenootschap moet jij gewoon in investeren. En het komt gewoon terug via onbekende wegen. Ja. En En dat is nooit het. een verwachting hebben. Als je een Nee, verwachting hebt, word je nee, teleurgesteld. daar heb je van geleerd. Ja, ik bedoel, 51, hè. Ik bedoel, Ja, maar ik ben ook wel hardleers geweest in dat, hè? ja, joh, ik heb de Dat ik altijd. littekens letterlijk en figuurlijk aan overgehouden. In mijn ziel, maar Ja, ook toch? Daar heb overal. je veel ruzies over gehad in vriendschappen, omdat je het niet terugkreeg. En lessen uitgeleerd. Allemaal goed, weet je? Ja, Allemaal precies. goed, ja. Ja. Hey, de zonde houdt. Ik moet gaan verplaatsen. Ja. Hoe zit het met je batterij? Want ik ben een. Ja, die is inmiddels op 4% en hij laat gewoon niet meer op. Oké, maar Jaguar, echt, dit was weer een van die mooie dingen waar ik gewoon uren, dagen, weken op kan teren. Om zo'n mooie ziel zoals jou te spreken. En zoals ik altijd zeg, fellow human. Want we zijn allemaal mensen. Met allemaal in een andere reis, met andere paden. Maar uiteindelijk komen we ook toch ergens daar op die berg uit, zeg maar. Letterlijk en figuurlijk. Om, ongeacht wat voor levenspad dat je kiest, weet je wel. En het is gewoon mooi om weer verbintenis te hebben met een mooi mens. En wie weet gaan we gewoon een part 2, 3, 4, whatever doen. Want we hebben nog Sowieso, heel veel dingen. sowieso. Je bent een van die mensen waar ik gewoon een heel schrift van half vol heb geschreven. Met allemaal dingen die ik wou bespreken. We hebben heel veel topics aangeraakt, daar niet van. Ja, Maar zeker, zeker. We hebben heel veel hebben we niet kunnen aanraken, maar weet je, alles komt in dat moment zoals dat het gaat. Het is allemaal precies. prima. Ik heb van tevoren vaak ook van, ik ga het daarover hebben en daarover hebben. Maar weet je, op een gegeven moment zit je gewoon lekker in de flow. En ik vind een gesprek kan soms alle kanten op gaan. Take it as it comes, weet je. Yep. Ook voor de luisteraars. Misschien zit je in de auto, misschien zit je in de trein te luisteren naar ons. Weet, dit is gewoon een zending. Hè, net als dat ze vroeger met de bakkies deden, hè, in de vrachtwagens. Dat je naar een zender luistert terwijl je op reis bent. Ja, en jij gooit dit ook op hoe heet die ene Spotify, dingen? Spotify, weet je wel. Apple Ja. Podcast, all the Ik podcasts. heb heel veel teksten geschreven. Als ik een goede microfoon heb en ik ga ervoor zitten en ik ga die teksten allemaal voorlezen wat ik geschreven heb, mijn verhalen, met een goed passend, relaxed muziekje erbij. Dan weet ik zeker dat mensen dat tijdens hun reizen in de auto lekker Spotify aanzetten. In die lange snelweg. En dan gewoon luisteren naar informatie over whatever, wat voor jou op dat moment nodig is. Weet je, dat ga ik zeker opzetten als ik straks wat rustiger zit. Als ik niet meer hoef te haasten voor die doekoe, weet je, die mij onderhoudt. Want ik heb natuurlijk ook gewoon een basis nodig. En nu moet ik daar gewoon nog heel hard voor werken. En als ik daar zo meteen rustig in ben, dan weet ik dat ik eigenlijk pas echt ga creëren, omdat ik er dan niet meer mijn basis van hoef te betalen. Snap je wat ik bedoel? Ja, Het zeker. liefste geef ik al die ceremonies gratis. Ja, Want dan zit ik daar niet voor mijn geld. Hè? En ik wil parallel, wil ik eigenlijk een passief inkomen creëren met, hoe heet het nou, e-books. Ja, precies. Hè? Mijn kennis, ik kan de opleiding geven. Maar ik kan het ook delen in e-books uitgeven, zodat mensen dat gewoon allemaal lekker zelf kunnen gaan lezen. Met video's erbij. Daar kan ik heel veel mensen mee bereiken. Als dat een passief inkomen parallel geeft. Waardoor je gewoon vrij kan bewegen en mensen voor een relatief laag bedrag andere mensen kan helpen. Dan is het allemaal veel leuker. Want dan kan je ook in de lagere inkomstenklasses, laat ik het maar even zo zeggen, de mensen die minder verdienen, dat die ook mee kunnen doen. Ja, precies. En dat je een soort van een systeem verzint waarin de mensen met meer geld iets meer betalen voor de mensen die minder geld hebben, dat zij het voor hun bijleggen, zodat je een soort van gelijkheid krijgt. Dan krijg je toch een eenheid in de prijs. Heb ik daar theorie over gehoord. En dat vind ik best wel goed, want ik wil alle mensen een kans geven. Ja, precies. En als ik ga zeggen van ja, als ik zeg van ja, maar ik ben zoveel waard. In Nederland masseerde ik mensen voor €60 per uur en voor €90 per uur gaf ik personal training. Als ik dat nu ga vragen, kan ik heel veel mensen niet bereiken. En dat doet me eigenlijk pijn in mijn hart, dat ik die mensen niet kan bereiken.
Ja. Dus ik wil een soort van format in elkaar zetten, zodat de mensen in allerlei salarisklassen, ook mensen die helemaal niks hebben, dat die ook een plekje hebben. Mooi En kunnen dat die meedoen. uitkomen. Ja. En dat zij dus gaan groeien. En dat wij als community ook de mensen opvangen die niet het geld hebben. Kunnen bedeeld zijn, ja. En dat ze toch mee kunnen doen. Waar kunnen mensen jou vinden? Want dan gaan we dan... Ik heb Ga naar trouwens www.thepeacefulwarrior.co. Kijk, www.thepeacefulwarrior.co. Wil je meer Ja, weten en over anders mij? kijk op. Oh! En dan was je weg, want we hadden nog maar 4% van zijn batterij. Maar wil je meer weten over de cursus die ik geef, of in ieder geval de kennis die ik graag met jou wil delen, dan kun je terecht op www.workinprogress.site. Ik laat hier eventjes bij. Het was een prachtig gesprek met een heel mooi mens, Jaguar, vanuit Spanje. En voor alle luisteraars die luisteren, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze Nederlandstalige podcast. Willen jullie meer horen? Graag sturen we een berichtje via disorganizedproductions@gmail.com. Dat is hier inderdaad. En ik zal ook alles in de links onder bij de show descriptions, zoals ze het in Engeland zeggen. Dus in de links onderin neerzetten waar je ook naar Jaguar kunt contacteren of naar mij toe. En voor iedereen, ik wens jullie een hele mooie morgen, een hele mooie middag of een hele mooie avond. Wherever you are on this beautiful plain planet. Dankjewel. Running for all my life with the devil on my heels. He wasn't always kind and he couldn't fulfill my dreams. I've been running for all my life with the devil on my heels. He wasn't always kind and he couldn't fulfill my dreams. He's a pain in the ass, black as a night. God, show me the light. He's a pain in the ass, black as a night. God, show me the light and hold me tight. For I've been running for all my life with the devil on my heels. He wasn't always kind and he couldn't fulfill my dreams. He's a pain in the ass, black as a night. God, show me the light and hold me tight.